Ja! Vastelovens stoesquiz. Ja! Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Welkom in de muziekgieterij op deze Vastelovens zondag. Is dit de grote Vastelovens stoesquiz? 60 Vastelovens vragen, alle nu meer keuze, 3 antwoorden mogelijk. En heem zitten honderden, duizenden, tienduizenden, honderdduizenden lui met te spelen. Een miljoen misschien wel, hè? Via de laptop, via de tablet, het kan alle nu. Ze spelen met, hand zich ingeschreven onder leuke Vastelovens namen. En ze zijn in de race voor het prachtige Vastelovens pakket met de honger in de badkamerspeaker. Hey, dat is toch leuk om te winnen. En misschien ook nog bandjes voor de boete zetten. Die komen we straks wel op terug. Voorhand ook leuke kandidaten in de studio die met gaan spelen. Ik stel ze even aan de vuur. Voorhand Tamara van Proef maar eens zo. Ja, zeker. En in ganse Valentijnsverpakking Miss Patty Pampa. Ja, zeker. En gans van hoe Maastricht, het mocht het kosten, dames en heren. Daar is ze, Erwin. En hingen de piano, wie kennen nog aan Bart Stolken. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Vastelovens stoesquiz. Even een schop water. Vastelovens zondag. Wat leuk zeg. Jongens, leuk. Hoi Hey, mam. 60 vragen, die mam Die dit met, hè? ook met. Die doet met, ja, dat vind ik spannend. Ze handhemen alle nu tabletjes en daarmee kan ze natuurlijk metspelen. De vragen komen erop, dan gaat de tijd lopen, dan gaat 10 seconden de tijd beginnen vraag. Dat liep veel en dat is het ook. Ja. En nog de kandidaten in de studio die gaan meespelen, hand pingpongbedjes met op het antwoord wat ze denken steken ze omhoog. En wat belangrijk is, want voor zo'n compleet coronaproof zelf even de score bijhouden. Hij hing er steeds de peloton aan mee met schillen en waterkanonnen. Wanneer het net klopt, komen die naar binnen. En als het antwoord niet best, meestal B. B is altijd een goed antwoord. Tamara, fanatiek hè, best ze altijd, of niet? Ja, natuurlijk wel, maar Hey, dit geeft een Vastelovens kennis. Ja. Wie zit het dan met? dat vroeg ik mee af. Dus ik ben Ja, dat heel zijn benieuwd. vragen van Boete IJsselstein nog, kan ik je vertellen. Dan werd het lastig. Ja. Gok is B het beste, Gok is geloof B, ik. hoor. Ja, Oké, dat goed wilde zo. ik. Nee, Leuk dat ze er best. Komt goed. Ja, dankjewel. Heel Vind ik leuk ook. dat ze er best Ja, zijn. wie hoog gelooft er snij nog bij je? Nou, best hoog. Ja. Hoger dan hier. Beetje, Ja, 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 goed zoiets. We was gisteren leuk op de televisie met het liedje met die de broer. Ja, boetezitting. Dank jullie wel, Ja. jongens. Dank jullie wel. Ja, we zonger band, hè? Was ook op Echt, even vragen, ben ik nog even. Ja, goed zo. leuk. Leuk dat ze er best, Tamara. Dankjewel. En kijk eens door. Dit is Valentijnsverpakking, hè? Miss Patty Pam. Mijn god, hé. Van Een hoe nieuw lang ze- kleedje aan. Of Ja. niet? Als ze echt Dan gaan... gaan we staan, gaan we Ja, even even zien. Oh, My god. Allemaal mulkes. Allemaal moeilijk. Hé, maar echt veel voor vandaag gemaakt. zeg Vandaag maar. gemaakt natuurlijk. Heel leuk, Als je heel mij leuk. vreugd om te komen, dan kom ik ook... Dat doen ze nog goed. Het leven is voor dichtzinnig ook, Patty Pam Pam, normaliter. Ja, dat is Nou. in controle, toch? Nee, Nee? dat heb je vorig jaar gemerkt. Hè. Dat ga je alles heel goed onder controle. Ja. Toen kwam een of ander deeltje in de lucht. Ja. Dus, ja, dat was, Ellende. ja. Ja. Maar daar hebben we allemaal last van, toch? Ze zit netjes op 1,5 meter, dus dat komt gewoon goed. Komt die, Leuk dat ze er best. Anders houdt het een van de mond. Ja, hè. precies, dan is het Dat gewoon nu antwoord C. heel Ja, nee, niks aan de hand. En dan Erwin. Dag Erwin. Hoi. Ik had al in de tijd niet meer gezien, man, maar er was veel online te bewonderen, geloof ik, hè? Ik heb een paar dagen ik had online dingetjes gedaan, maar Ja. verschrikkelijk. Ja. Ja, dan mis gewoon het publiek, ja, de leuke dingen die zijn normaal ups. Ja. Dus dat is gewoon tegen een technische man. Die stond daar met een arm overheen, had ik te kijken. Dus, Wie nu een beetje Ja, met die jongens die hier. achter de camera's, hè? Ja. dus Ja, we en- hopen dat het inderdaad snel weer normaal wordt. Ja, en natuurlijk jammer dat de kappers toe zijn. Iedere dag samen. Oké, ik kan het voorstellen. Gewoon een bel, Goed zo. Ja, oh, zo, dat maken we wel open, ja. Dat is De heel... kapsel ons ook Ja, dat inderdaad, is want mijn vriendin is weer begonnen. Oké, dat is zo goed goed. God, dank je Fijn dat ze wel. er hè. best. Ja, zeker. Wat hadden we toch een knap panel eigenlijk, hè? Ongelooflijk. Ik zeg al, heel leuk gezelschap zo wie erin Helemaal niks mis mee. Doe ze er ook goed doet, Ruud, moet ik zeggen. Ja? Ja, leuk. En doe dat, Jeske, met ja, dat heb ik lampjes. van dicht met lampjes Ja. en alles. Ik denk dat ik het toch goed doe. Ja, is een beetje kribbelig. Jongens, Jongens, gewoon van beginnen? Ja, Eerste ik ronde wel. zullen er klaar voor je panel, ja? Ja, Zin in? zeker. Goed zo. Dit is de eerste ronde. Vastelovens Toesquiz, ja. En voor beginnen in de rieke geschiedenis van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours. Erwin had er met gedaan, Tamara had er met gedaan. Dat moest nog, hè? Ja, dat moest nog. Vergond nog een Venlose zanger die 6 keer dat LVK won. De vraag is weer. Antwoord A, Quinn Warmerdam. Antwoord B, Wiel Vesjes. Antwoord C, Schraar Peetjes. De titel lup en de antwoorden kunnen ingevuld worden of opgestoken in de studio.
6 keer. Wachtmuziek. Dit is de wachtmuziek. Die is raar, maar leuk. Ja, dat is ook van dich. Ja, nee, Dat is best geld verdienen vanochtend. Hè. Ongelooflijk. Waar staat dan? Ik zie 3 keer B. Erwin, had ze afgekeken of was ze het zelf? Nee, dat wist ik. Dat wist ze. Ja, ja. Dat was vaste Ik heb nog samen een keer met hem in de finale gestaan. kijk in aan. 99. En toen won hij. Nee. Oh, ik. We hebben één keer metgenomen met Merit Koer en toen hebben we gewoon te zien voor gestopt. Wie ging dat liedje nog eens? Wie ging dat liedje? Cupse waal, cupse deel, toch? Oh, Josephine. Dan verhoort ze meteen het antwoord mee, want inderdaad, dit wordt antwoord B. Wiel Vesjes had 6 keer het LVK gewonnen. En de Mietselui houden dat goed. Het ganse panel hij in de studio mag een puntje erbij zetten, jongens. Automatisch. Ja, heel goed, heel goed, heel goed. Volgende vraag. We gaan kijken naar het vaste loversgezicht van dit jaar. Dat is Kim uit Zittert. Die zit in het clipje van L11 Laaf. Kijk met. Verloten dich niet in de steek. Een kapje erover. Ja, L11 Laaf. Die 11 die kunt immer terug in de vaste loven. Maar waarom is dat getal zo belangrijk? Is het antwoord A, vroeger in het begin hoe het de vaste loven 1 keer in de 11 jaar gevierd? Is het antwoord B, de eerste carnavalsclub in 1832 in Kullen, die houden 11 leden. Of is het antwoord C, 11 staat voor gelijkheid en daar had het alles mee te maken. De tijd gaat wel lopen. Dan mag ze al reageren. Hoor. Geen enkel Kan nu probleem. een beetje afkieken wie Of verhoort dat ik goed beeld, dat kan ook. Hè? Zullen we niet doen. Oké. Tamara denkt dat de vaste loven vroeger maar 1 keer in de 11 jaar gevierd wordt. Maar ik heb eigenlijk helemaal niet nagedacht bij die antwoorden. Ik wist het toch niet. Ja, en je houdt allebei C, hè? Ja. Dat is inderdaad het goede antwoord. 11 staat voor gelijkheid. Die 1 en die 1 die zijn toch precies hetzelfde. En met vastelovend, de huren alle rangen en standen weg te vallen. De burgemeesterszoon staat met vastelovend gelijk aan Bart Storken. Ja, dat is het zo eigenlijk. het maar net. Dus voor jullie vonden dit toch moeilijk, kreeg ik deurig in mijn uurtje. Ja, dat is geen makkelijke vraag geweest. Goed zo, we gaan naar vraag 3. We gaan naar een tegeltje. Een tegeltjeswijsheid. Er staat een zin op hoe de bekend Limburgs liedje. Met de vraag, van welke artiest is dit liedje? Ze kennen mij goed Limburg horen, maar Limburg niet doet mij. Is dat van A, Anja Bovendaert, van B, Irene Lardy of van C, Julie van Julie en de Muppen? Titel up. Ja. Ik zie A, B hij in de studio. B. Wie komt ze er? Irene Lardy. Ja, ik meen dat. Dacht Die dacht ik echt. Gokken Ja. is B, hè? Nee, ik meende echt, je moet dat kunnen rappelleren. Nee. Als ze verkeerd onthoort, Erwin. Nou ja, het is juist. antwoord A. Je houdt het allebei gehoord. Anja Bovendaert houdt dit moeten zien. mich uit Limburg holen. Ja, precies, dat is hem. Goed zo. We gaan naar Angelina. En dan gaan de Lemkes aan. Is het bekende liedje. Kijk met. Dich met tien treurige ogen, dich heb's verdreht. Nachtelang liegst dich te wachten, maar du schliefst niet. Sleet dich niet op in die kamer. Let op, er veel te stil. Sleet ik niet op in die kamer. Wat komt er achteraan? Antwoord A, die gans alleen. Antwoord B, met al die vrun. Of antwoord C, met al die pijn. De titel lukt. Moest toch even doordenken zelf. Ik doe weet dit? het niet. Het is dat het bij mij dik gedrukt staat. Angelina geeft zelf het goede antwoord. Sleet dich niet op in die kamer, met al die pijn. Ja, met al die pijn. Antwoord C, hou dat moeten zien. En dit is een classic in Limburg. De Mietselui houden dit gewoon goed. Veel te makkelijk dus. Ja. Dus kijken wie dat nu gaat bij de volgende vraag. De Mirlitofielen, die zijn de oudste carnavalssociëteit van Limburg te zien. Verneemt nog een klein fleutje, de Mirliton. En waarschijnlijk komt de club uit 1879. Maar de vraag, waar komen ze vandaan, de Mirlitofielen? Is dat antwoord A uit Weert, antwoord B uit Stijn of C Valkenberg? De tijd loopt alweer. En dan eens kijken wat dat gaat worden. Ik zie nou weinig twijfel in de studio. Misschien allemaal al eens opgetrooien voor de club, hè? Heel dik zit Erwin. Ja, die bellen Leuke vereniging. Ja, heel leuke vereniging. Doe goed zo ook. Gok, hè? Gok, B. Nee, het hou moeten zien C, Valkenberg inderdaad. Daar komen de Mirlitofielen van. Alaaf de Mirlitofielen is een van de liedjes uit Valkenberg. Goed, we gaan kijken naar een filmpje. Let op, daar komt het. Voor de
vasteloven begint, is het in het Roerse dorp Lottum al vies. Het ganse dorp is op de been voor de gekke maandag. Is dat gezellig? Ja, ik zou zeggen, verkleed jij en doe mee. Ja, zeker. En jij doet mee. De gekke maandag, oorspronkelijk trouwens, had dat niks met vasteloven te maken. Schrijvers van het boek Binnenste Boete zien het als een antifeest van agrarische jongeren tegen het gildefeest van de getrouwde mannen dat gekker jorgen hoete woest. Zo wordt dat vroeger, tegenwoordig liep het wel echt op een vastelovensfeestje. Maar de vraag is, in welke 3 dorpen werd de gekke maandag gevierd? Is dat antwoord A, Lottum, Grubbevors en Velde, B, Lom, Aarsen en Lottum, of C, Grubbevors, Helde en Lottum? Lesje aardrijkskunde. Lottum is in ieder geval goed. Ja. Ik zie 2 keer A en C, Erwin. Ik zit de hele tijd tegen die schoenen kop op te kijken. Ja, jong. Raak ze van in de war zien, want het is niet goed. Het houdt inderdaad moeten zien antwoord A, Lottum, Grubbevors en Velde. En in Velde zou het al nu begonnen, zie je. De rest had het geklauwd. Zandse in Velde, zag ik erbij. Goed zo. Bart, vergoot naar dich, jong. Du geeft een vastelovensliedje in een andere versie spelen. Dat klinkt dan ritmisch anders en er zitten rare akkoorden in. De vraag is of ze dat herkent. Zullen we even een oefenvraag doen? Ja? Tamara de Hassema. Dit is? Noord-Zuur. Noord-Zuur, goed zo. Dat gaat er dan doen en nu voor de echt met een ander liedje. Bart, hoe geest je, jong? Ja, is genoeg, prima. Welk liedje wordt dit? Wordt dit A, Ik ben zo verleefd van Beppie, wordt het Gooie Gronk, B, van de Breurkes, of C, Julke Zeuthout van Zieschoen? Dit lukt. Dat wordt ook te makkelijk. Ja? Het is pas de eerste runde, we moeten nog even warm vrienden en dat maakt niet zo goed. Als ik niks zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verleefd. Juist, antwoord A, Beppie Kraft. Goed zo. Vergond naar vraag 8. Het Heerlijkse gezelschap, de Blauw Schuut, trekt naar middeleeuws gebruik een week lang door de Euregio. Kijk met naar het filmpje. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Heilige Maria, Moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Ja, tweede een gezegende vaart, zie je dat? Ja, zie je dat? Je kreeg een hering op de kop, dat is ook het al. Ja, dat zijn de hoop tradities. Maar de vraag is waarom gaan ze eigenlijk op pad gekken een week lang? Doen ze dat? Antwoord A om nonnenvoorten uit te delen. Antwoord B om evenementen te bezoeken en door lekker met consumptiebonnen aan de bar te gaan staan. Of antwoord C om de vastelovend aan te kondigen in de ganse regio. Ik ga je een ander antwoord in gedacht. Ja? Om een week toesmaken te dacht ik. Oh, dat is antwoord D. Een week bij de vrouw weg te zien. Ja, oké. Dat is hij in de studio algemeen bekend, zie ik. De Blauwe Schuut, die kennen we. En inderdaad, antwoord C, hou dat moeten zien. Die gaan op pad om de vastelovend aan te kondigen. En dat doen ze met verven en kanonschuwen. Wel, dan komen ze vriendjes, komen ze aan. Ja. En dan zijn ze kapot. In de stad. Moet het nog beginnen. Is het niet de bedoeling dat Patty ook af en toe gaat voortzitten? Want die heeft gewoon alles die goed. Ja, 6, 8, 4 in tussenstand. Komen we zo meteen nog even op terug, jongens. We gaan naar een volgende vraag. Dat is een face swap. Oftewel 2 gezichten van artiesten werden door één gemixt. De vraag is, wie dat zijn natuurlijk. Antwoord A, Big Benny samen met Dwayne Horbach. Antwoord B, Big Benny en Bjorn van Berkel. Antwoord C, Big Benny en Quinn Warmerdam. De titel lukt. In ieder geval Big Benny. In ieder geval Big Benny. Big Benny zal wel eens goed kennen, zie je. Big Benny is erbij. Ja. Ik vind het moeilijk. We willen nu de antwoorden zien. Ik weet niet zeker, hoor. Kan ik het geen zien? Nee. Ja, 3 keer B, jongens. Dat is 3 keer goed. Ja, zeker. Big Benny en Bjorn van Berkel zover hij door elkaar. Het wordt erg lastig. Vond je net? Ja hoor. Danny, hou ik wel goed gewoon. Ja, ik ook. En dat is alweer de laatste vraag van ronde 1, jongens. Het gaat lekker. Vooral een aangepaste LVK-finale vanwege corona. Maar er wordt wel een winnaar. Hey Jesse. De vastelovend, dus don't worry. Morgen terug zeg ik Sorry. weer even sorry. Want das is beter met vreugd. Sorry, maar ik vind het zo zin. Omdat de vakantie best en dat nog niet lopen. Das is beter met
Kies je er nog geld voor dat filmpje? Als je dat liedje had gemaakt, ja? Als een lucratieve avond al, hè? Het ging lekker. Goed, LVK-finale aangepast, maar ze worden dus wel gewoon zo ongeveer op de geplande datum. In 1991 wordt het ganse LVK verplaatst naar november. De vraag is, waarom moet dat zo? Waarom moet dat LVK verplaatst doen? Antwoord A, de Mexicaanse griep, die ging rond. Antwoord B, enorme sneeuwval op de dag van de finale. En antwoord C, er wordt een golfoorlog aan de gang. Tietlup, ik zie het panel heel denken. Ik zie veel groenbeurtjes. Kijk, hoe dat is zo? Ja, geht lekker. Het panel denkt, hey, de golfoorlog, antwoord C. En dat klopt inderdaad. Te worden gedachten, er sneuvelen lui. Het is in het Midden-Oosten, maar we kennen nu niet ongezorgd vastelovend vieren. Dus het ging ook niet door op dat moment. Antwoord C, hou dat moeten zien. Dat betekent dat de eerste ronde erop zit. Dus even kijken. Erwin, du moest nog een punt erbij zetten, begreep ik. Jurik van het ME-peloton heen achter mij. Ja, dus toen zit ze op 8. 8? Best nu blij met die 8. Oké. Oké, dat kumpen. Miss Patty Pam. 10 punten. Aankoop op dit moment. En Tamara ook 8. Het lijkt nog kort bij jij. We kregen zo meteen ook de scores van de thuisfront, volgens mij. Ja, we zijn beeld, zijn ze. Eens even kijken. Holla Hop staat bovenaan. Met wieveel punten, Bart? Holla, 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 hop. Holla, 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 hop. Roy Centrum deed het goed en Hey Heerle steekt drede op dit moment. Top 10 zie je in beeld. Die zijn dus allemaal in de race voor dat pakket. Spannend, hoor. Zoveel punten en ik maar 10. Ja, dat is zo wie dat kent. Een soort cumulatief denken is dat. Ja, dat is net zo wie besmettingen. Dat werd immer meer. Bart, vooral zich niet alleen voor de gezelligheid gevraagd. Of ze met een van onze leuke kandidaten even een leedje kunnen doen. Wij wilden het eens doen, zo met ding bekennen. Tamara. Dat is goed, ja. Ja. We gaan een heel leuk liedje doen. Ja. Van Beppie toch, Tamara? Ja. Hier ligt de microfoon. Spannend, hoor. Ja. Oh, wat ben ik allemaal aan het doen? Op zoek nog het geluk kom ik dicht tegen. De dronks, u gaat om de bar, was gaat verlegen. Ik word al gauw op die verliefd, dat wil ik weten. Ik zag stilte gedicht, blief toch bij mij. Ik ben door. De nacht is nog zo lang, kom in mijn heren. Tot ik dich eens verwen en eens gaat zweren. Als ik dich zie, dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. In die vond ik de maan voor heel mijn leven. Dat ik met heel mijn hart liefde kon geven. Ik was zo blij dat ik dich zag, ik had dich nodig. De wens tot ik niet meer zongen dich in. En dan gaan we. De nacht is nog zo lang, kom in mijn heren. Tot ik dich eens verwin en eens gaat zweren. Als ik dich zie, dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met die gelukkig zien. La la, ja la la la, ja la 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 la. Ja la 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 la. Als ik dich zie, dan voel ik mij in de hemel.
vandaag wil ik met dich gelukkig zien. Ja, Tamara, dankjewel. Fijn, hoor. Heb ze lippenstift aan de ding zitten? Ja, die gaat voor poetsen. Moet die gaat we voor poetsen. Tamara, gaan lekker zitten, want vergond nou, de tweede ronde, ja. Vastelovens, toes. Oké. Ronde 2. De bumper is maar kort, snap ze? De 11e vraag alweer. En de 11e vraag werd gesteld door Fiorenza. Kijk met. Hoi, ik ben Fiorenza en ik heb in 2018 heb ik de eer gekregen om met mijn liedje 3 dagen uit de plaat in de finale van het LVK te mogen staan. Helaas mocht ik het jaar daarna mocht ik niet meedoen, maar waarom was dat? Dat wil ik graag van je weten. Ja, waarom mocht ze in 2019 dus net meedoen aan het LVK? Antwoord A, 2 nummers ingeleverd en 1 daarvan wordt helaas gejat, plagiaat. Antwoord B, de minimumleeftijd wordt verhoogd van 16 naar 18 en ze wordt 17. En C, ze worden van Valkenberg naar Gulpen verhuisd en dat is absoluut niet de bedoeling bij de LVK. Goed, tijd loopt. zet Erwin. Dat is niet Ja? goed. Plagiaat, dacht ze? Ik heb geen idee. Het is wel in het vuur gekomen dat Ja, deelnemers dat goed is zijn het een gehoord. keer geweest, Ja, maar zeker, zeker. Weet dat wel, ik weet het niet. En hier denken Nee, allebei nog B, niet ja. geholpen. Doe was ook bij dat jaar, denk ik. Hè? Ja, zie je? Inderdaad, het goede antwoord. Het houdt te maken met de leeftijd van Fiorenza. Minimumleeftijd wordt toen verhoogd, even van 16 naar 18 en zie je wel 17. Dus het eerste jaar wel Fiorenza en het tweede jaar worden ineens te jong. Dat maken voor allen zelf niet zo vaak met, hè, dat ze ineens te jong is. Goed. Vergond naar de volgende vraag. En daarvoor schakelen we Cas Wolters in. Die kennen dat lekker bakken. Die kennen ook gebarentaal. En de beeld, een ganz bekend liedje uit, een vastelovensliedje, goed kijken. Mijn god. Een leuk strikje. Ja. Ja? Steekt Pas goed bij de goed bij de jaske. achtergrond, bij de achtergrond. Moeten de lu net afleiden, dit is moeilijk. Mijn god. Ja. Oh. Echt goed kijken dit. Ja, ik hou af. Erwin denk ik gewoon gokken volgens mij. Nou. Goed zo, dat wordt Cas. Mensen van wie? Ik geef je de opties wel even, want dan mag ze net meer kans. Wordt dit antwoord A, een wals met Maria. Antwoord B, nooit zuien. Of antwoord C, mijn vogel is gevlogen. De titel. Goed nadenken. Ik zie hij BBA in de studio. Cas gaat zelf het antwoord geven. Het is niet lekker zelf. Ik kom veel, maar kom ook altijd weer. Terug naar het stadje van plezier. Ja, slechts nog een nieuw clipje zoek voor dit nummer. Leuk, Het ja. zou zo maar kennen met Cas, ja zeker. Gek. Jongens, volgende vraag. Is weer beeldmateriaal bij. Verkijken naar een fragment van het Vastelovenscafé uit 2019. Ene Bart Storken dat en is ene weer. Ruud Kleine, die komen aan in de Grunstraat op die dag. Die geten van de Grunstraat, hè, want Ja. dit is het struitje, café, zalencentrum, die In de hadden het op orde. Grunstraat. Ja, die hadden het echt op orde. Maar dat is een vereniging met veel traditie en rare talen die echt gewoon voor een hoop van klauwen en umbuigen onszelf. En doe voor steeds goed. Doe best van die eigenlijk. Ja, hè. ik ben een beetje in de buurt. Dat wel. Dan woont hij toch gewoon. Ja, De beste daar voort hingen. hier. Maar dat is de Grunstraat. Onthoud dat nu, de Grunstraat. Wat We gaan naar binnen. binnen wat 2 hooien. Oh, leuk programma, net. Wat een gekwaak. Als ze er goede herinneringen nog aan het Ja, programma? hele leuke herinneringen. Kreeg je nog wel eens reacties op? Ja, Dat niet, hè? Nee. ik ben waar een jaar prins. Ik ben dit jaar dus goed nog prins. Eigenlijk wel, hè? Ja, ik ga je met de potverdomme, ik ga je de scepter met me Ja. doen en alles. Zit ik hier met dat licht. Dat is nog helemaal prins van de vereniging. Goed, ze verwoorden dus in de Grunstraat en verhouden het over de gekke taal die door gesproken werd. Welke is dat? Antwoord A, het Bargoens van de Grunstraat. Antwoord B, het Barbaars van de Grunstraat. Of antwoord C, het Greuns, want we zijn in de Grunstraat. Antwoorden kunnen doorkomen. Dat zal wel
A zien. Tamara, C zei ze. Ja, ik heb geen flauw idee. Het hoort eigenlijk ook weer een gok. Ja. Ik dacht dat ze B zou schokken, maar dat maakt me niet zo goed. Nee, die vond ik... die stond ze ver raar. van het... die vond ik raar. Barbaars, grunchstroot. Erwin? Geen idee. Geen idee, doe Die deze. domme gaat het nog precies. even aangehaald. Dan moet ik toch de complimenten gaan maken, Miss Patty Pampam aan dich. Het is het bargoens van de grunchstroot. Ja, antwoord A, hoe dat moeten zien. Ik woon er 200 meter vandaan en verstond er niks van. Mensen dat echt goed kalt, is dat niet te volgen. Nee. Gelukkig gaan ze een leedje in het gewin platen. Dat is grunchstroot. Wat? Stroot. Dat is hem. Sorry, Jogli. Dat is toch uw verhaal bekend. Leuk die presentatoren we allemaal zingen. Ja, doen, ik hoorde laatst bij alleen dat ging door. Weet je dat? Ja, zeker. Goed. Dit is de grunchstroot. Maar dat houden we al in de gaten. Jongens, we gaan te loesteren naar het carillon van het gemeentehuis in Echt. Hier die doeven. Ja, Echt, gemeente Echt-Zuster, daar kunt spik en span vandaan. De hoed zo ook een leedje van. Maar welk leedje wordt dat? Antwoord A, de kampioenen van de nacht. Antwoord B, S. Vasteloven, Limburg, Binnenveld. Antwoord C, weer tellen af. En de tiet die gaat weer lopen. Dus A. Ja, precies. Antwoord A wordt het goede antwoord, jongens. Hadden goed gedaan. Erwin, ik zocht tegen achter u verleunen. Nee, ik wist het. Ja. Ja. Zet je punt erbij, hè? Dat is belangrijk. Ja, zeker. Het hoeft toch niet zo heel niks te doen. Zit ik nou weg? Ja, doe hebt flinke Ja, ze punten net al 20 een keer. punten. Volgens mij klopt er iets. Wauw, dat stoort. Dat stoort. Ik vind het wel zo eerlijk dat ik het Gulte aan mee wil tegen. Dat ze... Superleuke bugs. 11 punten is dit zo op, Tamara. Godsamme. Ja, nu moest ze dat in het spiegelbeeld gaan regelen. Hè? Dat is wel lastig. Kunt allemaal goed. Jongens, we gaan naar de volgende vraag. Kan Tamara even met de klapper bezig, zie je. En dan kijken 4 naar een fragmentje. Hey Slavko, speel ons eens! Hey. Oh. Geweldig, hè? Ja, Slavko Afsenik zoog ze hij. En we kennen het liedje natuurlijk, vooral in Limburg van Frans Teunis. Hè. Schenk om de gang. 21 weken stond Frans daarmee in de top 40. Ik dacht in 1994. Ik zat het even op de kop. Maar gelukkig doe ik niet meer aan de quiz. Want de vraag is, de Slavko, dat hij zoogt, uit welk land komt die? Wordt het antwoord A, Slowakije? Antwoord B, Slovenië? Antwoord C, Moldavië? Een rondje Oost-Europa, maar waar moeten we voorzien? Dat is natuurlijk de vraag. Lesje aardrijkskunde, Slavko Afsenik. Dat wordt hem aan. En de titel zit erop. Ook in de hoeskamers is alles ingeduid. En ik kreeg hij A en B. Miss Patty Pampam, wie komt ze aan A? Ik weet het niet. Slowakije, ik weet het niet. Dus Wat anders? Dat gaat Slovaaks. Slovaaks. En zingt er Tsjechië, Slowakije. Ja. In een heufkarrel of niet? En een ander liedje wel, ja. Oh, dat is dat liedje niet. En we niet wist zitten, dit is een beetje het Maastrichts erfgoed. Nee, ik wist helemaal niks. Ik zag dat hij roet deed. Oh, dat heeft ons gedaan. Dus roet, geel en groen is de Ik wil kleur. inholen. Je moest inholen en dat komt echt goed uit, want dan hebben ze het inderdaad goed. Ja, Slovenië, ja zeker, ja zeker. Goed. Kijk, het punt. Dat heet Gans gek. Ja, dat komt er. 11 punten. Hoppa. Ja, dat schiet op. Goed zo. Nee, 10 heb ik gehad. 10 heb ik gehad. Ja. Ah, dat is 10, ja. Klopt. Ja, dat is hem. Ja. Goed zo, zijn we weer gans bij 11, 14, 10. Zit toch kort bij je heen nog? Spelen Verenigd Vuur. Ja, dan werd ze toch. De badkamerspeaker. En voor, dat is een boxje. Jongens, we gaan naar de tradities in het appelsine schmieten en Zittert. Kijk met. Oh ja. Appelsine! Waar komt dat vandaan, denk je? Waarom appelsine? En geen snoep? Weet jij dat? Nee. Geen idee. Maar volgens mij heeft het wel iets met het is gezond te maken. Dat denk ik. Nou, ik heb me laten vertellen dat het komt omdat de mensen zoveel dagen ongezond leven. En dan die laatste dag worden er gezonde dingen uitgegooid door de prins. En voor de kinderen. En dat ze weer genoeg vitamine krijgen om weer er tegenaan te kunnen. Appelsine! Appelsine!
Paap zijn appelsien tegen de kop. Best wel eens geweest? De schmieten flink aan Ja? die dingen. Nee, ik mocht er niet komen met de carnaval. Mijn opa was vergeleid. Ik mocht niet in zitten. Werd het goed gezet. Oké. Goed, de vraag is, dit appelsienensmieten, op welke dag en zit dat weer dit traditioneel gedaan? Antwoord A, door zaterdag vuur carnaval. Antwoord B, vastelovens mondig. Antwoord C, vastelovens dinsdag. De tijd gaat wel lopen. En wie sneller ze heen, duimen wie meer punten dat ze krijgen. Dus die is spelen dat nog nog op eens? tijd. Ja. Daar komen die rare verschillen vandaan. Dat is misschien wel goed. Mijn mam dat ook even weet. Mam, snel doe je dus. Ja, die kwam wat snel duien, Ja, joh. snel Ik zag ze nog net langskomen bij de top 10 Nee, mam. eigenlijk. Ik ben benieuwd nog aan welke naam. Is die man een beetje een slow starter? Nee, ja, heel snel. Normaal is hij meteen door. Die weet heel veel. Dan zien we ze straks in de tussenstand langskomen, denk ik. Welke dag dat appelsienensmieten, dat is inderdaad. En het ganse panel had dit gehoord op de carnavalsdinsdag. De kiest er heel trots bij te maken. Nou, hij zei het. Ja, anders had ik het niet geweten. Had er goed opgelet. Goed, zo, het zat er Ja. inderdaad in. Ja, zeker. 17e vraag alweer. Vergond leedje, zie je en huren. Het clipje, de kumpen. Oh! Wat staat? Hey, waarom ben ik zo van? Gauw een baby afstand. Een baby afstand tot die dag. Als je dich tegen die vragen apenmuit. Ik Ja, zie ik alleen snap maar er leedjes niks van van. dik langskomen. Nee, Dat is al Ik ongelooflijk. begin een beetje te schamen. Ja, hè? Ja, ik vind het een beetje wel veel aan het werk. Maar Oh, goed. goed. Zie ze Stel de eind van vraag, het jaar. stel die Mag ik vraag. er niks meer van zeggen? Ik wil even vragen wat dat oplevert, maar dat komt van net die vraag. Oké. Goed zo, hou een Beppie afstand dus. Maar wie lang is Beppie Graaf is de vraag. Oh, dat weet ik. Antwoord A, 1,45 meter. Antwoord B, 1,48 meter. Antwoord C, 1,50 meter. De tijd gaat lopen. Ik heb hem Heen gemeten. vlodduien. Ja. Wordt dat nou de pedicure? Dat is de eelt van de veut al afgehouden. Oké, dat moeten we even belangrijk. Hou een Beppie afstand. Ja, Bart, dan moest je het zeggen, doe Het het. is 1,48. Ja, hallo. Maar dan- Ja, dat klopt helemaal niet, het liedje. Dan klopt het liedje, dus inderdaad. Maar dat nee. zit er nog op het laatste, moest het clipje maar eens kijken. Als Hugo de, als Hugo de Wat, Jonge hè? dat... De maatregel dat klopt doet. niet. De maatregel klopt niet. Ja. Dit is Dat 1,48 is- van de ja. Ja, precies, dat is het. Er is weer 2 centimeter kot erbij. Ja, we komen er We wel. komen langzaam. heb langzaam gehoord. Langzaam, ja, precies. 1,48 meter lang, dus Beppie Graaf. Ja? Goed zo. Bart, voor grond naar dicht. Dit is, je weet geen liedje van zichzelf, hè? Dat is Kier of wat? Nee. Oké, goed zo. Bart gaat namelijk een bekend vastelovensliedje umbouwen. En de vraag is, welk liedje is het? Bart, toch is hij, jong? Ja, hult het lekker kort. Dat is om het moeilijk te houden. Wordt dit? Antwoord A, de punaise polonaise. Wordt het antwoord B, hakketakken? Of antwoord C, Viva Tirol, in een leren breukske enzovoort. De titel. Viva Tirol, denk met Patty Pam. Ja, ik denk dat die andere jongens te verdienen. Dat is toch ongelooflijk. Ga niet. Het is eigenlijk Valentijnsdag dit, hè? Dat zijn cadeautjes, hè? Sorry. Oh ja, nou ja. Hakketak. Daar is hem inderdaad. Ballen, ballen. Heel veel weer carnavallen. Hakken, ballen, ballen. Lekker zoepen met z'n. Ja, aan het water. Zo deed. Even de sloep pakken. Dat is Wat een gezellige middag. Dat is het eigenlijk. Hakketakken. Antwoord B. Overheen moeten gaan. En ik huur dat er snel geduid is heen, dus het moet lastiger dadelijk. In die muziekvragen. Ja. Goed jongens. We gaan naar Roy, naar Venroy. Mieke van Bjorn en Mieke, die stelt de vraag. Venroy staat natuurlijk bekend om prachtige zittingen. Maar de vraag is, hoe heten zo'n zittingen bij ons? Ja, die heten die zittingen door in Roy. Is dat antwoord A, het pielhazentreffen? Is het antwoord B, Circus Muk? Antwoord C, de Royse zittingen. Het is mam geboren, hè, Mieke. Ja. Doe wedstrijd natuurlijk. Had ze zelf verstaan. Ja. Maar vertel even, gaat u voor de oven, Tamara? Is het een soort theatersetting Ja, ieder, hè? dat is een theater. Het is 5 avonden in mijn hoofd. Ja. En ja, dat is een hele vette show van ex-Uit Venroy. Ja, met echt live orkest en dat soort dingen? Ja, zeker. Ja. Hey, die doen ook met water en met een glijbaan. Wat is dat dan aan die kant? Heb ik... Dat is een roetje. Wat is dat dan? Dat is op Vasteloven zaterdag. Wie gaat dat? Ja, die glijbaan die is weg. Ja, dat er is stond er niet, hè? eerst een hele lange glijbaan en dan kost je het water in roetje.
Ja. En Toch de meer mensen voor de gaan bühne. verkleden en alles. En dan vliegen ze erin en dan kennen ze de hoezen van. Maar dan nooit in de jacuzzi. Ja, mag ze in zo'n zo. bubbelbad zitten. Ja. Ook ze bubbelen. Oh, Dus dat was dan... Ik had het een keer gezien, hè. Dat is doe legendarisch. het overal, denk ik. Ik kom nog overal. Circus Muk, hè, antwoord B. Hou dit moeten zien. Ja, zeker. En dat hou... Even kijken, ja, doe altijd goed volgens mij. Doe net, Erwin. Doe weer niet. Wat een verrassing. Nee, ik zit echt voor joker. Dat is echt niet goed. Dat is echt niet heel goed. Kreeg je nog vragen Nee. op de streek ook, of niet? Ja, Ik ben moe. best moe. Ik heb het zo druk gehad. Wat hebben ze gedaan gisteren? Het laatste jaar heb ik het echt zo druk gehad. Ik krijg het niet meer geregeld. Alleen maar aan de gang. Als ze nog nieuwe hobby's... Strieken, zuigen, wat moest allemaal? Ja, ik moet zeggen, dat zien een aantal dingen wat me erdoor hebben gesleept met corona. Dat is gal en gal. Ja. Dat is Souterwijn en de Sligro. Dat was eigenlijk... Oh, ik maak reclame. Dus Als ze wel alle neu genoemd. Dat heeft Dat me je helemaal erdoor gesleept, de corona. Nou. Ben je niet te zien, hè? Nee, dat vind ik net. is goed, hoor. Kan liggen als dat Jaske strakker zo te zien, toch? Geet goed. Ja, dat vind ik echt. gaan we maar in doen. Ja, daarom, dat is goed. Goed jongens, we gaan naar de volgende vraag. En het gaat over de oorsprong van de vastelovend. Waar gaat dat ganse feest eigenlijk om? Is het antwoord A, beer drinken? Antwoord B, lui bang maken met enge perkjes? Of antwoord C, de umkering? Dus we gaan naar de basis van het feest. Toch? Of niet? Bij Deeg misschien wel, ja. Dat deed heel wat ik het vastelovend. Ja, dus A in het Ja, muziekje, heel maar goed. het goede antwoord is inderdaad C. Dat houdt hier allemaal goed. De omkering. De lui die niks te vertellen hadden, bijvoorbeeld had met vasteloven ineens alles te vertellen. De omkering. Ja. Mooi. Zijn vooral weer aan het einde van een rondje gekomen. Eens even naar de tussenstanden kijken. 16 voor Tamara. 17 voor Miss Patty Pam. Nog altijd 4 aan kop. En 13 voor Erwin. Heel goed. Ja. Hey! Vasteloven Stoes. Zing eens met even. Vasteloven stoesquiz. Vasteloven stoesquiz. Vasteloven stoesquiz. We gaan zo meteen beginnen aan ronde 3. Even de tussenstanden van de lui die heen zitten. Kijken of voor de man van Bart Storke al in beeld. Wie had ze zich ingeschreven eigenlijk? Weet ik niet. Oh ja. Ik kan even appen met Ja, doch dat even. Moet ik hem Want even de bellen? Inter-Rimmers die stond op 1 met, zo te zien, 3254 punten. Mijn eerste getal veel weg in beeld. De Schalenvegers op 2, Steinskes 011 op 3, de Plumkesfeer en de Plaggenprins 2016 dit met, welke mogelijkheid, vierde. En mijn tweeling voor op 5. Paul Roberts, dat kennen we, hè? Is dat familie van mij? Ja. Dat is een Ik kenner. heb mama de Waar leven. is die mama aan de telefoon? Mam? Ja? Onder welke naam hebben ze zich ingeschreven? Oud-geleden. Oud-geleden? Het oud snap ik wel. Wie lang had ze erover vergaderd daarna? Wie lang heb je erover vergaderd, werd die gevraagd. Maar we zijn inderdaad niet snel genoeg. Voor de eerste rondje, alles goed, maar niet snel genoeg. Daarom, ik denk dat ik zie ze niet. Nou ja, goed. Is het wel leuk? Ja. Zie je er gewoon goed op de televisie? Heel leuk. Ja. En Ruud doet het ook leuk, hè? Ja, je hebt allebei rode wegjes, hè? Ja. Rode wegjes, ja. Gezonk. Ja, dat is een gezonde kleur. Ja. Bart, kan de man misschien een kerstverhaal vertellen? Dat kent ze goed. Wat zei ze? Beetje makkelijkere vragen stellen. Beetje makkelijk. Oké, dan kun je het nu de Wat volgende. doen we, ja. Geef alvast een antwoord. Ja, antwoord is D van de eerste vraag. Antwoord is D, man. Schrijf maar op. Goed. Ja. Tot de bumper nog even over de reden. Ken ik maar dat pils in de zetten. GTA! Vasteloven stoesquiz. Vasteloven stoesquiz. Ja, ronde 3 is dit. Oftewel de 21ste vraag alweer. We gaan zo meteen nog een foto kijken. En het is weer zo'n face swap. 2 artiesten werden samen 1 in beeld. Welke artiesten is de vraag? Laat de foto maar zien, jongens. Oh god, dat is net zo groot geluk, hè? Akelig. Oh. Jongens, ja. Ja. Waar zijn dit? Antwoord A. Harold en Ron van duo La Bamba samen door je gehoord. Zijn het Maurice van de Geleende en Jo van Spik en Span samen? Of Guido Frisse en Lex Uiting samen? Leuk dat ik het weet. Kijk. Oh, weer. Ja, de titel hebben we alweer. Dus snel doe je. Die man moet echt nu doen, want anders zitten de punten er weg. Mam, C. Dit is ook wel D, denk ik. Ja. Nee, C. C is inderdaad het goede antwoord. Het ganse panel heel goed gehoord. Ik geloof dat Guido wel te herkennen wordt. De krulletjes, toch? Daar komt het vandaan. Ja, Nee, dat ook. En Lex Uiting samen. Ja, kijk, daar zijn ze. Nou, het zou zo geen familie zijn, als ik Nee, zo hoor, ik kijk. heb 2 knappe kerels, moet ik zeggen. Niks mis met. Toch? Ja. Nou, vind ik ook. Jongens, volgende vraag.
in een Noord-Limburgse plaats doen ze ginder jaar het ketelgericht. Het is een soort rechtszaak op de Vastelovens dien zich. Er werden de zaken rechtgezet die in de ogen van de burgerij scheef zijn. De vraag is, waar is dat ketelgericht? Waar werd dat georganiseerd? Antwoord A in Gennep, antwoord B in Arsen, antwoord C in Stijl. De titel Gouduien, en ze hier met deze. Het ketelgericht. Dat weet ze wel. Zeker weet ik dat. Het panel is verdeeld. Ja. Erwin zegt zeker weet ik dat. Ja, weer gedaan, dan zeg ik model op. Arsen, zegt toe. Ja? Oké. Ja, Arsen. Toen is Stijl met Patty Pam Pam en Tamara geeft voor Gennep. Dus ik niks al een beetje nazien. Nee, want de punt geeft toch nog met Patty Pam Pam. Antwoord C, Stijl. Ik ga het mezelf een beetje moeilijk Met maken. de ketelleers. Ik zou het zelf moeilijker maken. Volgens Lucifer hopen die al goed hoor, dat is wel leuk. Jongens, we gaan het Polonaise het nummer huren, maar dan hingerhoed met de vraag natuurlijk, welk liedje is het? Luister, luister, luister. Ja, goed, dan wordt het een liedje hingerhoed dus. Antwoord A wordt dit Schenk nog eens aan de gang. Wordt dit antwoord B de Alpen Express of antwoord C de Loemele Creamer van Paul en Leo? Als het één wens, hè. Ik hoop dat hem vlot geduid is, want nu is de tijd echt voorbij. Het goede antwoord komt voor u laten huren, dat kunt je. Dingelingeling, hij kunt de Alpen Express. Dingelingeling, Ja. hij kunt ballon. De Alpen Express inderdaad van Tai en dat woord B, hè? In dit geval. Dat is mijn carrière met begonnen. Vertel. Echt waar? Tingelingeling, we worden wereldkampioen. Nog eens. Tingelingeling. We worden wereldkampioen. Tingelingeling. Let maar eens op. Ja, en er komen 2 vragen in mij op. En dat is trouwens opgenomen in IJsselstein. Oh, echt? Daar ligt in de studio. Ligt dit dan nog? Ja, zeker. Ja, in Venrooy nou, maar ja. Dat- Ik weet wel welke je bedoelt. Ik kan me daar niet meer zo heel veel van rappelen, want daar zijn toen een paar bekjes beer gesnoeid. Maar welke sport en welk jaar wordt dat? Wat? Welke sport? Wereldkampioen. Een WK voetbal in Of voetbal. 1998. In 98, toen gaan we naar Frankrijk geloof ik. Hè? En dan mocht ze op Frankrijk. de stip mocht ze dat zingen dan. Of? Nou, in de Geuselt. In de Geuselt. Ja, serieus? We Ja, hebben dat geweldig. echt in de Geuselt hebben we dat toen gezongen met de meiden voor. En had het geholpen in de Geuselt? Speelden ze nog Eredivisie? Ja, kijk. Volgens mij, ja, tegen Heerenveen. Ze moeten dich toch weer eens bellen, dan. Hè? Ja. Dat is ook een Maar. goeie. Ja, goed. Goed jongens, volgende vraag. Ja, was het LVK en er is nog een groot Limburgs evenement met de afkorting van 3 letters. Het OLS, kijk met. Geweldig. Ja, verbrengen dat LVK en het OLS nu bij je, want de vraag is, welke LVK-finalist won dat OLS alles een keer? Met zijn schutterij natuurlijk. Antwoord A, Bjorn van Berkel, uit Grubbevors. Antwoord B, Guus Kitsen van Cartouche, uit Lummerig. Of antwoord C, Patrick Roger, uit Herkenbos. De titel Gouduien. En C, matchspiels. Miss Patty Pam, nou, dat is toch schuttelui in de familie, hè? Ja. Ja. Ik denk, ik heb ook geen andere OLS met het Grubbevosplaats gehad, of niet? Ja, dat is het goede antwoord. Ja. Antwoord A, inderdaad. Bjorn van Berkel. Overigens zitten alle 3 de heren, dus Bjorn van Berkel, Ja, ja. Guus Kitsen en Patrick Roger bij de schutterij. Maar inderdaad, Van Berkel had al een keer gewonnen. En Sint-Sebastianus Herkenbos met Patrick Roger kort bij geweest, maar hadden hem dus nog net binnengehaald, vooralsnog nu. Dus inderdaad, antwoord A. Dus even kijken, nog een tussenstand. Kijk, het puntje kunt erbij. 21 al. 18, 15. Ja, het verschil blijft ongeveer even groot bij jeugd. Olympische gedachte. Ja. We gaan naar de volgende vraag, jongens. Dat gaat over de SLV, die reiken jaarlijks de vastelovensonderscheiding Orde van de Gulden Humor uit. En ze had nog een grote, dat ons een beetje tussendoor, de Gouden Narrenkap. Hij ziet ze dat Wiel Vesjes in 2017 de Gouden Narrenkap kroeg. En de vraag is, wie van de volgende namen had de Orde van de Gulden Humor of de Gouden Narrenkap nooit gekregen? Antwoord A, Erika Terpstra. Antwoord B, Jacques Poels.
Antwoord C, André van Duin. Dus een van die 3 namen had geen ene van die prijzen gehad. Ja, Erika Terpstra. De dingst, die is niet grappig, die kennen we hier niet zoveel, die had nooit het gekregen. Ik vind het wel een hele leuke vrouw, maar ik wist ze niet. Nee, dat is het niet. Voor dich ook? Ja. Voor dich? Ik wist het. Du wist het? Ja, ja. Dan houdt ze Jacques wel heeft heel veel gewonnen, maar dat niet. Nee, maar daar had ze toch een ander bordje moeten pakken. Want André van Duin had beide de onderscheidingen niet gehad. En doe wel, hè? Althans, de narrenkap. Ja, met nummer never. Dat Ja. is te bieden, had ik geluk. Ja. Ik heb de kap, Joost had de kap natuurlijk. Ja. Ja. Dat is wel een beetje Maar er wordt nog een gans gedeuns, want hier wilde ook een Ja, we kap wilden en dat allemaal wilde een SLV wel Ja, niet. ja, we wilden ook. Maar Ja. toen hebben ze wel heel leuke oplossingen voor. We kregen allemaal een soort petje, Ja. kap. De markt kent die nu maar op. Ik heb dat op de zolder. Daar is hem net, en de, was er geen prijzenkast waar dat allemaal in steekt? Nee, beste kijk. Nee? Doe wel dan. Want toen hebben ze ook onderscheidingen. Hè? Ja, Wat hebben ze om? Mogen ze er wel om, hebben ze een medaille Ja, gewonnen. ze komen ze afpakken. Hè? Dan word ik wel op deu. Nee, goed, het ging inderdaad om André van Duin. De gouden narrenkap. Nee, welk jaar was je of 7 terug al, denk ik, hè? Wat? Met de Ummerdeneer wat het zo die kreeg. Vorige week niet meer. Ja, precies. Lang geleden dus. De gouden narrenkap. Goed zo. Patchje passen weer. Even kijken. Erika Terpstra trouwens in 2006 en Jacques Poels in 96 al kroeg in een hoge onderscheiding. Bart, verkoop maar nou dicht, jong. En hoe moeilijk, hè? Want we kregen weer een liedje in een andere versie. En de vraag is natuurlijk, welk liedje? Dat heet het. Ja. De kies er trots bij. Die maken die kans af. Goed zo. Welk liedje wordt dit? Antwoord A, Mine Prins van Julie en de Muppen. Antwoord B, De Tiet van ons leven van Katja Hens. Of antwoord C, As de Sterren, Wielvestjes en Lottie Boermans. Tietlup, gauw zie je. Ja. AZ Erwin. Mine Prins van Julie en de Muppen. En de andere panelleden zijn As de Sterren. Bart, laat maar huren, jongen. As de Sterren. Door boven strolen. Zeg maar. En als de maan door boven Heringen hinkt. Zou we even een stukje theorie doen, want dat Heringen, ja, mensen net uit Venlo, ja, dat jullie denken vaak dat het over vis gaat. Ja, Heringen. Maar het gaat over het plaatsje Heringen. Ja, ook Duitsland. Stralen, de sterren Stralen ligt ook bij Venlo over de grens. Dat is een heel leuk grapje eigenlijk. Ja. Ja, dat is leuk bedacht. Maar als ze er net vandaan komen, dan denken ze, ja, vis en sterren, prima, laat maar gewoon. Het is vast te loven, maar mag het niet. Ja, precies. Goed zo. Hey, en we horen dan met dit liedje al in Venlo. Jokes, de vastelovensvereniging, die werd gezien als de oudste nog bestaande carnavalsvereniging van Nederland. Eens even kijken, Sociëteit Momus wordt eerder opgericht in 1839, maar die wordt in 1939 in Maastricht weer opgeheven. Momus, de naam. Wie of wat is dat? Is dat antwoord A, de god van de spot, satire en kritiek? B, de god met de 2 gezichten? Of antwoord C, speciale vastelovenssoep die wordt uitgedeeld aan de armen? Momus. Ik ga alleen maar A zeggen. Ik wil bij dit beginnen. Ik wil bij dit beginnen, want dit komt uit Maastricht. Momus. Als het zo A, en wie komt ze bij B? Patty Pam Pam? Ja, ik dacht mommers, mommengezicht, masker, 2 gezichten, dat dacht ik. Ja. Dacht u ook, hè? Toen denk ze eigenlijk van, oh ja. Ja. Ik zit hier voor de Precies. Die 2 gezichten, dat geeft het wel, maar dat is Janus. Januari is er ook bijvoorbeeld nog vernoemd. Verhouden hij antwoord A moeten invullen, Erwin en Hazepunt. Bij de lups echt stevig in hoe, hè? Kijk eens naar Erwin. Wie vindt het zo? Ik vind het een beetje gezellig, of niet? De god van de spot. Fiks er niks aan weer. Ja. Trouwens, Momus had die soep wel uitgedeeld aan Erwin. Dat wordt ook een beetje chariteits aan zijn steek, geloof ik. Ja, precies. Goed. We gaan kijken naar Roger Vliegen van de Geleende. Roger. Goeiedag Limburg. Je weet, als geleende doen we al heel veel jaren met aan het LVK, Limburgs Vastelovens Liedjesconcours, al sinds 2001. En we stonden eigenlijk onafgebroken in die finale. Echter, 1 jaar is ons dat niet gelukt.
Weet je welk jaar dat is? Ja, en dan moet ik even bijzagen, dit filmpje is van vuur. De LVK van dit jaar, daar stonden ze niet bij. Maar er wordt nog een jaar zonder geleende in de finale. Welk jaar is de vraag? Dus niet 2021, dat weten we wel. Maar is het antwoord A 2009, antwoord B 2010 of C 2011? De titel op Goudduien. Mensen veel punten wil scoren, althans heen. Een zeer verdeeld panel. Tamara, worden een gok? Ja, ik ook. Ja, de gelieden zijn er eigenlijk altijd bij. A. A. Hartstikke duidelijk. Het is inderdaad antwoord A. Zeg het toch? Ja. Honger, dat lust geschwink. Dat zit een lekker ding. Ik ken weer, weet ik even, de song geleden. Ja, Jos, het is maar Ja, andere. precies. Dat wordt dus inderdaad de gelieden. Antwoord A houdt ze moeten invullen. Och, het ganse leger. Dat heeft ze wie veel nu ook alweer zitten voor nu. Ik weet maar wat. Moet je man bellen? Nee. Die weet dat denk ik wel niet, hè. Maar duizenden volgens mij gaan tussen. Denk ik wel, denk ik wel. Ja, doe vragen, dat er is... Ja, die gaan ze het rekenen. Nu zitten te turven. Maar het gaat al over de miljoen. 4000 uur. 4000 al. Ja, dus het gaat al heel. Ja, Vergond voor het miljoen, hè. Ja, Of je dat verstoppen. Ja, minimaal, goed zo. minimaal. Jongens, vergond... Maar gaat meer lachen. Vergond naar de gekke maandag van 2012. Toen leed er een gedeputeerde met in de optocht van de gekke maandag verkleed als Poetin. Wie wordt dat, is de vraag. Dit zijn de opties. Antwoord A, Makkes, de heer Makkes. Antwoord B, de heer Koopmans. Antwoord C, de heer Van den Akker. De tiet geeft lopen. Je bent te gek volkslied. Ja, doe eens even. Het Russisch. De tekst gaat Gert Angers van. Ja. We hebben er een keer ingebed, alleen maar dan was ik ja, nou ja, goed. De Russische kiekers zijn van hoe kwijt. Dat is jammer. Goed, voor het goede antwoord moet zie je natuurlijk deputé Ger Koopmans kieken met schoor door. Ja, dat is durven, hè? Heftig. Ja, dat is wel heftig. Wel heftig joh in de gekke woning. Komt toch inderdaad. Hele gekke woning. Goed zo. Bart. Ja. Nog eens even een Nederlandstalig vastelovensliedje. Min, waar is mijn feestneus? Min, waar is mijn neus? En waar is mijn feestneus gebleven? Ja. Opgenomen door een Limburger. Maar door weer is de vraag, dit liedje. Antwoord A. Lex Uiting. Nog liggen in de la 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 la. Waar is mijn feestneus? Min, waar is mijn neus? En waar is mijn feestneus gebleven? A. Lex Uiting dus. Antwoord B. Piekendassen. Antwoord C. Toon Hermans. De titel op. Oh, sorry, dat ben ik door. Ja. Erwin, dus 6C, dat is het goede antwoord. Maar de lukt ze nu niet met in, want de rest houden we toch. Maar we mogen wel, dat denk ik wel klapperen. En het gaat toch nog redelijk, wie noemt ze dat? Nek aan nek, hè? Ja. Nu getien voor Erwin. 21 toch gaat Tamara in. 24 voor Miss Patty Pam Pam. Aan het eind van de runde zullen we eens even kijken wie het aan het thuisfront is gegaan. Of we de man van Bart Storker al voorbij zien komen. Ik weet niet of de tussenstand er al is. Ja, kijk eens aan. De interimmers die gaan nog altijd lekker. 7000 punten erbij, even. Hartstikke idee. Ja. Zuster is 6, zie ik gelukkig stoor. Die is een tweede. De Schanevegers vast op de derde plaats. De Plaggenprins is er immer erbij. De Kievelkus op de 5e plek. Amy, die is gans alleen. Dan is ze toch goed, hè? Ja, heel goed. Tenminste, ik denk dat ze alleen is. De Plumkus, de Glekke Flubbes, de Schrobbeleren, de Zonteetjongens. En de goede kant van het spoor. De goede kant. Die spelen ook met. Ja. Goed zo. Zullen we nog een liedje doen? Ja, leuk. Met weer? Mag kiezen. Met dingen en zo. Dan hebben ze daar even een beetje bewegen. Zo. Maar hebben ze wel een beetje gerepeteerd? Of, Nou, dat kan je dan. Dat is andere belasting. Nee, dat hebben we toch afgesproken dat we dat zouden doen. Ook dat is toen nu zo zin. Eerst de Mara, dan Ding en dan... nou ja, ik moet het maar niet doen. een beetje spontaan, zo. Ja. Laat eens drinken op het leven. Laat eens klinken op geluk. Heb je nog niet al gegeven? Dan roept een opa maar eens terug. Laat eens drinken op het leven.
En laat eens klinken op geluk. Heb je nog niet al gegeven? Ga er op de oom maar een stuk. Geen moment met licht glazen, dat is zon van door zijn tijd. Leven, leven tot de boeien, leer genieten zonder spiet. Het leven hing van toeval dik aan een. De stomste boer zit op de dikste steen. Nu loven hoe dan niet meer terug. Al heet die ex de kaal gepluk. Zorg regelmatig voor plezier. Met schele zeek, muziek en bier. Laat eens rekenen op het leven. En laat eens klinken op geluk. Heb je nog niet al gegeven? Ach, roept een oom maar een stuk. Geen moment met licht glazen, dat is zon van door zijn tijd. Leven, leven tot de boeien, leer genieten zonder spiet. En bist er nog niet wankel in de kop, dan zoek die laatste kletsjes ook maar op. Laat eens drinken op het leven en laat eens klinken op geluk. Heb je nog niet al gegeven? Ach, op de open maar een stuk. Geen moment met licht glazen, dat is zon van door zijn tijd. Ach, leven, leven tot de boeien, leer genieten zonder spiet. Leven, leven tot de boeien, ja, geniet zonder spiet. Ja, maar dankjewel. Lekker. Microfoon werd weer gepoetst. Het is trouwens Valentijnsdag, hè? Ja. Ja, hartstikke het eraan gedaan eigenlijk. Zeker. Ja? Tegen Valentijn is niet. Ja, wel gisteren. Ja, gisteren heb ik dat al gedaan. Maar ja, ik moet vandaag Maar, niet in. wat zeg jij dan Valentijn gedaan? Wat? Heb ze gek gedaan? Oh jee, wat dan? Moet het komen. Moet het nou komen vanavond? Ja, oh, hij moet er komen. Miss Patty Ik Pam heb zo'n Pam. sambabal met hem en iets een beetje. Los van het prachtige kleed. Nog het aan Valentijn gedaan? Moet ook nog komen. Echt waar? Erwin? Dat is een romantische man. Ik ben heel romantisch, Ja. maar ik geloof niet in de flauwekul. Nee. Och, wat is dat nou wel flauw? Kent ze gewoon voor de gezellig? Is televisie, kent ze gewoon gezellig zeggen dat ze... Oh jawel, ik heb roezen heb ik gekocht voor alle. Ja. Roeien. Roeien vanaf de Merit. Ja, zeg dat even. Dat is zo'n leuk liedje. Roet zien de rozen. Rozen die ik aan dich wou geven. Nog even weer, want het geluk raken zon. En bij het licht van de maan fluister ik die naam. Oh nee! Ja, dat is trouwens, ben ik kan ik verzoekjes doen ook, toch? Ja, verzoekjes. Dat liedje met die rozen en de meren moeten we straks nog even doen, toch? Daar houdt zich zo'n liedje op de maat, cup, zijn bloemen of rozen. Oh ja, en dat verdadig. friet met saus. Friet en saus en roezen. En rozen, ja. Ah, roezen. Dat voor straks even, ja? Ja. Zullen we naar de vierde ronde gaan? Ja, oké, bumpertje! Hatsé, goed zo. Ronde 4 dus. Pendel weer klaar. Focus weer erbij. Ja. Kom maar op. Goed zo, kom maar op. Gaat gebeuren. Wil je even staan of zo? Ja. Is er geen reclame Nee. tussendoor? Als je nu en moet plassen, dan zoek je dat wel. Ja, maar voor ophouden. Even stoppen gewoon. Ja, of er moet even gewoon natuurlijk. Misschien de verwarming aan. De piano, Ja, kent dat is toch, koud. de piano kent toch zelf spelen? Ik heb zo nog bloed Ah, ja, ik heb wel even zo. Ja, doe eens even. Wacht, even kijken. Dames en heren, je denkt dat dit live is. Niets van hoor. Ja, waarom zou het ze oefenen op de muziekschool? Die dingen spelen zelf. Niks aan de hand. Goed zo. Ze komen bij Dera. Ah. Dat is eigenlijk een fijn pianootje. Ja. Oh, reclame, maar niet te doen.
Ja, dat wordt ook een beetje reclame. Goed zo. Gouden ronde veer. Op de moet focussen. Heemhengende knoep. Het gaat echt om de punten nu. Hè. Vraag 31 alweer. In Schummert heet de vastelovensvereniging de Taarbreuk. Maar wie komen ze aan de naam, is de grote vraag natuurlijk. Antwoord A. Ze wonen bij een breuklijn, diep in de grond, waar ooit een aardbeving is geweest. Antwoord B. Ze kregen teer aan de box door op het stoepje tegen het hoes te zitten. Antwoord C. Ze zijn verneumd naar de brug over het riviertje de Taar. En de titel lukt nu. Gauw dat je. Ik kan je één ding verklappen. Een van de panelleden had het goed. Geen enkel idee, Tamara. Nee. Miss Patty Pam Pam. Die ligt gewoon leuk met die ligt gewoon leuk met de teer aan de box. Ja. Erwin. Ik wil inlopen. Een brugske. Moet het anders zijn. Nou, de punten helaas gewoon toch dan naar de koploper. Dan is Patty Pam Pam. De teer aan de box, daar is teer. En wenn ze dan tegen dat spul aan zitten, dan werd ze vies. Ja. Tegen het spul. Wow, een leedje over, maar ik ga geen idee. Sorry, Schummert. Schummert. Ik ga geen idee. Weet het echt niet meer. Ik dacht voor gewoon een leedje schrijven gauw, maar ik ga... Kom ervoor op terug. Die mama appt dat dadelijk door, welk leedje dat is. Dat komt goed. Jongens, de volgende vraag. In Limburg barst het van de kwekkers en de moeraskwakers. Kwekkerte, kwakkerte, kan ze het zo gek niet bedenken. In Heidse, Klein Parijs, met de vasteloven, staat een standbeeldje van een trotse kwakkert midden in het dorp. Wat domt ze door in Heidse met dat beeldje op 11 november, de 11e van de 11e aftrap van het seizoen. Met de kwakkert dus. Wat gebeurt daarmee? Antwoord A. Werd door alle vrouwen van 18 en ouder in Heidse gekust. Antwoord B. Door kwakkert werd door de dialectmes door de pastoor gezegend met wiewater. Of antwoord C. Werd door de plaatselijke hoergeden gewasje met een sopje, emmertje en een bustel. En dan gaan ze de kwakker dus lekker zuiver maken. De titel. Ja. Erwin, nu kijkt me veel betekenend aan, eerlijk gezegd. Ja. Wat is dat Belgische tekenfilmserie? Bedankt, gekke kikker. Ik kwak het als tot morgen nog maar weer. Bedankt, we gaan nu slapen. Oh ja. Wacht. Nee, ik weet het nog niet meer. Dat is echt lang geleden. BRT, hè, hoor dat toen. Ja, elke keer naar TikTok komt dat, geloof ik. Ja, weet ze dat nog? Ja, goed zo. Antwoord C houden in ieder geval moeten zien, want Tamara en Miss Patty Pam Pam dachten, wat deed ze met een kwakker? Wasje. Grootwasje zelfs. Ja, lijkt me geen slecht idee. Goed zo. We gaan naar vraag 33 alweer. In Kerkrade komen we uit. Daar zijn ze nog altijd stoots, zoals ze daar zijn trots op de inmiddels gestorven liedjeschrijver Nico Ploem. Kijk. Zijn liedjes worden eigenlijk verliefd op. Maar de oude gidderingen lossen huren. En de bootjes loesen gaan weer een nieuw liedje met een piano. Je stonden wong, dan stonden of de zoals al te spelen. Ik denk dat de taal het grote probleem is geweest. En als ze niet Kierkegaard had gezongen, maar Venlo's of Rumuns of Maastricht, dat we dan door de hele provincie meegezongen zijn. Bij de begrafenismeisje hoor. En de luistomme boesen, die niet meer in de kerk komen, dat ik ervan genoten zou hebben. Van zoveel aandacht. Ja, Nico Ploem. Geweldige documentaire, je hebt bezoeken maken. Ja, er zit ook een schet van mij in deze quiz. Eindelijk, ja. Er hadden er een paar vragen op moeten wachten, maar daar is ze dan. Goed zo. Eigenlijk leuk. Welk liedje, dat is de vraag, is net van de Nico Ploem. Dus die zei de drie antwoorden. Zullen we even spelen, Hans Kort, alle drie? Ja. We beginnen met antwoord A, Kerkrutsermeetje. Kerkrutsermeetje, kiek ze die aan. Kijk wie ze lachen. Ze lachen dicht aan. Of B, de mokkel, hè? Ja, die mokkel, ja, die pullie wil ik putje. Ja, die mokkel, ja, die pullie wil ik aan. Die maakt me hier, die maakt me gaan, die maakt me val er hier. En antwoord C is Tante Annie uit Bennekom. Oh ja, we bloos met vaste loven op de bombardon. Tante Annie. Antwoord A dus, Kerkrutsermeetje. Antwoord B, de mokkel. Antwoord C, Tante Annie uit Bennekom. Welk liedje is net van deze Nico Ploem? Hoe komt Tante Annie vandaan? Bennekom. Bennekom. Ah, oké. Drie keer antwoord C werd hij in de studio gegeven en
Ik kan je vertellen, dat is het goede antwoord. Want dat liedje is van Ummer de Never, waar Bart dus onder andere de Gouden Narka met had gewonnen. Verdiend. Eigenlijk verdiend. Ja, maar ik heb dat liedje maken, niet dat de lu wat één keer alweer gaat verstoren. Als het wel 25.000 keer Ik heb het wel heel vaak precies. gedaan. Het hoort zo net wel, wie slecht dat het ging. Kerk Reutzer Mertje en Jadi Mokkeles, allebei van Nico Ploem. Bart, voorkomen we bij dich, jong. En een andere versie van een bekend vastelovensliedje, die nu gespeeld werd met alweer de vraag, welk liedje? Daar is ze. Antwoord A. Wordt dat Lurrie van Big Benny? Antwoord B. Wordt dat Groet uit de Vierstand van Hondervel uithalen? Of S. Vastelovend Limburg Binnenveld? Antwoord C. Spik en Span. De tiet gaat lopen. Gauw duien mensen heen met deze. Ik kreeg 2 keer A door jij in de studio en B, dat zit dan Erwin, dat ding dat is van Hondervel. Maar Bart deed net altijd liedjes van zichzelf. Lurrie is het goede antwoord. Hey, kameraad, de hoorde schet de kloeken. Geef ons schet Lurrie, verhonger die naast. Hey, kameraad, ja, hij wil dat maar eens zien. Verrek, ik zie de boom al van het glas. Ik heb nog een goed versie trouwens. Antwoord A hou dat moeten zien. Dus Lurrie, ik denk dat de mensen jullie hem dat echt wel groot houden. Want het is zo'n bekend liedje eigenlijk. Maar goed doet de feest, dat is ook groot. Toch? Ja. Volgende vraag. Er is één dorp in Limburg waar ze Vestelovend zijn. En niet Vastelovend. Vestelovend. Vestelovend. Ja. En in welk dorp is dat zo, is de grote vraag. Is dat Vestelovend Tegelen, Vestelovend in Kessel of Vestelovend in Maasbrede, Tietlup, Gouduien? A! C! B! A! Oh, Erwin, houdt ze dat maar niet gedaan? Nee? Nee, het houdt moeten zien C in Maasbrede. Vestelovend dus. Ja, leuk om te weten. We gaan nog een kingerfoto van een Limburgse vastelovensartiest. Oh, ben ik benieuwd. Daar ga ik ook kijken staan. Oh, leuk. En de vraag is, wie is dit? Antwoord A, dit is Katja Hens. Is het Katja? Antwoord B, dit is Marley van Zishu. Antwoord C, dit is Angelina. De tiet lukt de je. Miss Patty Pempem, wie komt ze bij A? Ja, ik dacht dat, ik weet het. Ik vind Katja ook leuk, dus denk ik, ja, zeg Katja. Dus ik zo'n Katja. Ja. Gewoon omdat het leuk is. Ja. Zocht ze nog geen kent ze gaat Ja, wel. dat dacht ik wel. Maar... Ja? Kan er voor de oude Ja, ik heb Katja er nog de een keer foto- zien eigenlijk, de baby Katja? De baby, ja. Dat is geen Eén keer goed baby. kijken. Ja, dat is ze. Is het Katja? Is dat Katja? Ja, dat snoet je wel een beetje, toch? Ja? Ja, Ja, is Katja! Antwoord A. Ik vind wel dat Katja's goed is opgedrukt. Ja, heel goed. Dus- Heel goed opgedrukt. Ja, wordt best een leuk ding, maar hoe is het leuker? Vind ik wel. Ja, zeker. Katja Hens dus zouden we door moeten zien. En dat trouwens toch wel een leuk fout hier. Die man niet, die houdt goed. Mama het goed. Ja, Mama is zeker. fan van Katja. Ja, die vindt dat leuk. Tenminste, dat Ja, zegt. zeker. Vergond, leedje huren. Goed luisteren, de kumpen. Big Benny. Ja. De macaroni, Gabby. Du kent ook alleen maar die hele liedjes. Ja, ja. De ganse stal der Hala. Die alle zwijnen in de stal. Die zijn op mijn varkensbal. Die Ja. alle zwijnen in de stal. Die zijn op mijn varkensbal. Ik hoop dat er het goed op gaat laten inwerken, want de vraag is, dit liedje gaat ook over een oetbroek. De vraag is van welke ziekte? Antwoord A, mond- en klauwzeer. Antwoord B, de vogelgriep. Antwoord C, de varkenspest. En de titel heb Gouduien. Ik heb hoe appjes aanstaan. Wat is het? Ik moet even de Mark Putschwij, hoor. Dat is wel Mark. Erwin C. Ze zijn goed te lachen, juist. Nee, ze zijn goed te lachen. Ja, dus dat is voor dat is zo'n grote mol. Schoot met die. Je gaat toch inlopen, Erwin? Ik voel enig fanatisme opduiken. Ja. Ja.
Nou ja, het is niet zo wiet, het is maar 8 puntjes. Ik hier van Patrick Jaspers dat ze een beetje meer gas beschrijven. Ja. Is dat een bellen? Dat is een app, ja. Ja, Ik heb hem doen, ja. Ik kreeg 3 keer antwoord C in de studio. Is het vrij unaniem. En inderdaad, het goede antwoord, de varkenspers. Big Benny in de Verkenstaal. En daar gaat het ganse nummer over. Ook van Ummer de Never trouwens, samen met Big Benny, wordt dat liedje. Goed, daar had je natuurlijk in Vasteloven, want het is eigenlijk een kakofonie van geluid door Lubs door de stad. Hoe dat E-café kunt muziek, hoe dat andere café kunt muziek. Daarachter op het plein is nog een buurt. Het klinkt allemaal door elkaar. En omdat we het zo missen, gewoon voor dat een beetje nabootsen nu. Ja. Want de huis 2 liedjes door elkaar. En aan u de taak, welk liedje en welk liedje erbij huurt. Want ik ga het gewoon niet verklappen, nou, dat is wat hem gaat. Alles moet zuiver van de klompjes huren. Maar hoe het andere café kunt een ander liedje. En dat liedje zoeken voor Groot Loesteren. Ja, normaal huur je dit de rest van de week nog in de kop, hè, dit soort geluiden. Ja, zeker. Dat andere nummer, Neer voor de Klomptes, wat wordt dat? Antwoord A, het grote koer met Gert Sluiskes Langer. Antwoord B, het vleesboeket met Schuiftrek Bloos Klep. Antwoord C, heite soep met Maak het laat. Tietlup. Ja, twingen. Ik zocht dich even twijfelen te maken, maar toch C gekozen. Ja, nee, dat wilde ik wel. Ja, een koppertje. Ja? Ik zie Miss Patty Pamprum knikken, vol vertrouwen. En Erwin is de hoe het A weer in het muziekje van de tiet. Ja. Maar dan houdt toch C moeten doen. Het woord Maak het laat. Ik steek wel voor. Ik vind het wel chic. Ik steek wel voor. Dus dat is supergoed. Dat is toch veel vol mening altijd, maar... Goed zo. Maak het laat, heite soep, uit Horsde zwogen finale liedje in het LVK. Heb ik een kaart van ze gekregen. Wel leuk, van heite soep. Ja, heel lief van ze. Oké. Nu dit jaar? Ja, ik kreeg... Oud zeg het in het LVK? Nee. Er kunt een Vastelovens Festival aan. Werd georganiseerd door artiesten. De vraag is welke artiesten organiseren een behoorlijk groot Vastelovens Festival. Wen het allemaal nu kennen natuurlijk, daar hopen ze op. Antwoord A, het vleesboeket. Antwoord B, hondenvel. Antwoord C, spik en span. Het festival is aan het water trouwens. Ah, oké. Ja, Tietlup. Maar in Kerkrooy, in het stadion willen ze ook een groot festival doen. Erwin, ik zie meteen nog geen antwoord. Maar ik meen dat vleesboeket dat die gestopt waren. Ja, maar niet met festivals organiseren, want dat is het antwoord dat ik over moeten zien. Ja. Okay. Antwoord A wordt het goede antwoord. Aan het water en volgens mij is het ongeveer het Solarterrein waar ze gaan zitten. Hè? Ja. En Hondervel wilde het LVK overdoen, hebben ze me verteld. Ja? Ik weet niet of ik dat allemaal mag vertellen. Maar ja, vertel nog maar. Leg even uit, dat is de camera. Ja, volgens mij willen ze... Wacht even, in Limburg die doen nu op opname duiden, dan kunnen die berichtje tikken. Vertel, Bart. Ja, hot nieuws. Waarschijnlijk wil de Hondervel het ganse LVK als we weer allemaal bijeen mogen. Ja, wacht even, dus dat is waarschijnlijk. Dat is geen... Ze gaan het doen. Ze gaan het doen. Het ganse LVK noorspelen en dan ook met de punten. En dan kan je in alle punten van de jury gekregen. En dan op een gegeven moment winnen ze die dan zelf. Dat wordt dan allemaal nog gespeeld. Maar dat is toch vorige week geweest, of niet? Nee, maar volgens mij willen ze wel gewoon alle artiesten laten komen en zingen samen en gezellig en bijeen. Tenminste, dat hebben ze me beloofd. Maar wensen dus de LVK-finale net als school, mag ze net komen? Jawel, iedereen mag komen. Okay. Die geleende oog. Die geleende mag komen. Okay. Dat is fijn. Jongens, dit werd een interessante ronde, want we gaan pilsjes tellen. Oh ja. En ik zal even uitleggen wie dat gaat. Bart gaat een liedje spelen. En bedoel moest het zingen, ik heb de tekst. Er zitten getallen in. En die moesten bij elkaar optellen. En aan het eind daarvan... Hoofdrekenen. Aan het eind daarvan weten we hoeveel pils het is. Geef ik die tekst even? Ik heb die tekst even. Nee, steeds. God zit ik vast. De voor ons het eind, de achter ons eind. Dat zijn er al 2, hè? Je doet nog eens vooraan, Ik begin opnieuw, hè? Zo neemt die op, gewoon even voor de testen, snap je? De voor ons het eind, de achter ons eind. Maar veren begint, maar willen wel eend. Kom obershut in, want veren bezin. Het is hoer, want veel zingen in koor. 1, 2, 3, 4, boeblet de beer. Of ze gaat. Verstaan eens zo terug, zeg ober nu vragen 4. Ja. Wieveel pils had vergeteld, alles bij elkaar?
Antwoord A, 12 pils. Antwoord B, 13 pils. Antwoord C, 14 pils. De tijd gaat lopen en dan mag ze duien. Ja, dat kan je wel vertellen, dat je ook hoofdrecht. Oh, kijk. Ja, Bart, du bent wiskundeleeraar, hè? Ja, ook ja. Ja, zit al voor dich, appeltje. Maar dan mag ze niet meedoen. Ik mag niet meedoen. Hij moet spelen. Ik ken niet zo goed hoofdrecht. Zou we nog, met zo nog gespeeld, dan rekenen we even met, ja? Ja. De vuurros het eind, de achterus eind, maar veer begint, maar willen wel eind. Dat zit niks in. En verzingen in koor. Let op. 1, 2, 3, 4. Hoe blijft dat weer? Ja, Erwin, ik zie dat zelfvertrouwen komen, hè? Inderdaad, 1 en 1 en 1 is 3. En dan 1 plus 2 plus 3 plus 4 is 10. Dan kunnen ze op 13 pils uit B. Dat wordt gisteren geloof ik bij dich, hè? Dat is de vierde Dat wordt gisteren bij dich, hè? Gisteren? Ja. Gisteren 13, hè? Nou. Nee? 50 steeds Maak dan maar... Ik heb me hier. Mijn god. Ja, soms heb ze doors. Nee, dat gaat wel zijn. Dat kent ik wel. Dat heb ik ook wel eens. Erwin, daar has 1 punt meer trouwens. Ken ik een tussenstand voor zo aan het eind van deze runde gekomen. Erwin staat dus op 24 in de studio op de 3e plaats. Tamara 2e, 29. En Miss Patty Pam nog altijd een kop met 32 punten. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Ja, we gaan even naar heen, want wie staat er toch met de punten? Wie staat top boven? De interimmers die gaan bij de brandweer komen volgens mij ook nog het puntjes bij. De Schalenvegers, Kiegestor, die hebben de plaatsje opgeschoven naar de 2e plaats. En de gooie kant van het spoor, die stond op dit moment 3e. Zusteren 6, 4 en de Schrobbeleren op de 5e plaats. En ik zie die man, ooit geleden, Bart, nog helemaal niet storen. Dat is wel jammer, hè? Ja. Ja, hey, ik ga net het verzoekje gedaan met Erwin van de Roeze en de Merit en de Frieten met... Wie gaat hij? Erwin, wil ze dat nog even doen? Even opstaan of? Ja, zeker. lekker Kom maar even, hoor. Gezellig. Ja. Aan alle tijd. Hè? Wie gaat er nou weer? Ik begin langzaam huis te horen vanaf dat zingen. Ja, dat is lekker. Dat zijn allemaal wensen. Hele stad, die heet een plekje, moesten alles kopen kind. Jonge naait, die treft op dat pleintje aan. Iedere week wacht even. huurste gekeken. Zie laten huren wat ze in hun kruimpjes vindt. Sorry hoor, ik word... niet zo gek. Op de mer het kind de rozen kopen. Op de mer het krijgste friet met saus. Kroppen, slaan, spieren, po, kilo's fruit, gronden door. Schoen gaat er net te leken klaar. Ja, daar ruimen altijd, mens nu loopt niet zo wiet. Koop gaat hij en de krijs geen spiet. Jongens, die handen logen, kom op. La, ja, la, ja, la, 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 ja, la. Ja, la, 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 la. Ja, dankjewel. Dankjewel. Maar dat mag je goed. Allemaal live, hè? Ben ik geweten van. Oh, dank je. Ja, Microfoon. heel fijn. Geet weer in gemak weer. We gaan nog ronde 5, bumper. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Hey, ronde 5. Vroeg 41 alweer. Loester met nog een leedje. Ronde 4. Verbleef? Ja, ik moest even denken, ronde 5. Ja. Loester met nog het leedje geschreven door Frans Boermans en Tuur Luxemburg. Als de sterren daarboven stralen. De kumpen. Als de sterren daarboven stralen en als de maan daarboven heringen. Is het antwoord A, door boven heringen hinkt? Is het antwoord B, door de heer van heringen hinkt? Is het antwoord C, door boven de heren weghinkt? Nou, de titel lukt nu al. Zo vandaag is dat. Dat is toch niet van vesten, hè?
Erwin, bijna. Het wordt even denken, maar het houdt toch antwoord A voor strof was hem spelen nu. Ik woon in de Wien en had het van. En geloof maar dat ik mich de been moet rennen op zich gaat. Maar over en over zal ik er zijn. In het licht van de Måneskin. Ja. Als de sterren doorboven stralen. En als de maan. En als de maan doorboven heringen. Ja, dat zeg ik dan al. Antwoord A. Dat wordt lastig, toch? Wel een van de lastige vragen. Nou, van mama een beetje te helpen nou, zeg dat niet. Jongens, we gaan kijken naar het duo Ronald en Karin. Wat voor beroep had je weer voordat we muziek gingen maken? Ja, Ronald had een studio ook, ja. Muzikant en ze zingen samen. Don Dukker met aan de LVK en dergelijke, artiesten. Maar wat wordt hun beroep dus, voordat ze konden zingen? Antwoord A, een kapsalon houden ze. Antwoord B, ze stongen voor de klas, leerkrachten. Antwoord C, ze houden een bakkerij en de tijd gaat lopen. Ronald en Karin. Bakkers. Ronald van de Bekker. Ronald van de Bekker? Ja. Nee, Karin van de Bekker. En Ronald van de Bekker. Doe denkt het is Bekker. Ja. Ronald van de Bekker. Ik denk met die haar, dat moet in een kapster geweest. Dat moet een kapster geweest, ik denk zo. En de leraar. Ja, ik zou zelf voor de klas. Dus ik denk, dat klinkt me gezellig. Dat zijn collega's voor mij, dat ja. zie ik zo vuur. Dat is wel lekker van de dat is wel fijn. Doen die collega's met eigenlijk nu? Nee, die komen uit Brabant. Ja. Dus ik, dat is geen leraar. Spel mijn mam wel ook. Maar, ja? Zwaai even naar mama. Hoi mam, pap, hoi. Ja, leuk is het daar. Welke naam had die zich daar ingeschreven? Ja, welke naam? Maak een naam. Kun je er even erachter komen? Ja, nee, wie kijk niet. Vraag eens. Normaal doen ze de naam van onze even hond. appen of zo gaat. Shaggy, maar die heb ik nog niet gezien. Ja, Shaggy. Ja, maar het kan natuurlijk ook dat ze 2334 station. Ja, zeker. Drum. Het woord Erwin, nou is het goed. Ronald van de Bekker. Ja, zeker. Ronald en Karin houden een bakkerij. Lekker van de Bekker. Lekker. We hebben samen in dienst gezeten. Echt waar? Nee. Wie de commando's, zeker. Ja. Mariniers. Goed jongens, we gaan weer naar Cas Wolters, de beeld. En het is goed opletten, een bekend vastelovens liedje. Goed, kijk met. Dit is ook Bekker. Mijn god. Hé, dat heeft al gehoord daar. Het deed hamster ook even, zo ze. Ja? Dacht ik wel. Oh, wat is het moeilijk. Ik vind het ook echt heel lastig, ja. Frieten met saus en mayonaise. Even van die handjes er nog in, denk ik. De wereld. Draai die om de vinger. Oef. Nu gaat dat duiken. Ja. Ja. Had er nog even vol? Het is juist Limburg in beweging, mag dat zo zien, hè? Ja, dan ligt dat een beetje op. Jongens, dit wordt Cas dus, maar welk liedje dicht wordt het de klaptoes van Cartouche? Antwoord A, wordt het Leef Limburg Leef van La Bamba? Of wordt het antwoord C, de discodent van Hai en Paul Peters? Erwin, de tijd is... Ja, net op tijd. Dus, net op tijd. Moeilijk is dit, hè, met die gebarentaal. Ja. Lotte Verkast maar zelf even het antwoord geven, denk ik. Ja. Limburg leef, riep de kast maar op en al de bekjes goed. Leef, leef, Limburg leef, hoe de wagen staat en ook de punten goed. Leef, leef, Limburg leef, los de hoen papa. Ja. Hoe zie je nou wat dan leuk? Lef, lef, Limburg, lef. Ik ken het al, lef, lef. Kent ze gebarentaal? Limburg, lef. U kent ze een beetje, hè? Ja, nu ja. Ja. Lef, lef, lef. Nog toe in Limburg. Limburg. Dit is Limburg. Is dit Limburg? Ja, lef is zo. Doe maar met. Kom maar. Lef, lef, Limburg, lef. Ja, dat weet ik niet meer. De rest heb ik niet dood. Weet het allemaal zes nu. Hè? Weet het allemaal zes nu. Misschien als ze Cas net beledigd, dat kennen, hè? Dat is net de bedoeling. Het is een leuke Cas in het programma. Nee.
Sorry, Kaas. Sorry, Kaas. Ik wil ook een tijd trekken. Vraag 4 keer 11, jongens. 44 komt eraan. In 2010 door een Limburgse actrice die landelijk bekend is met aan het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours, het LVK. Samen met Martin Jeuken uit Venrooy doog ze met als Jeuken en de Meid. Luister met het nummer Het stroomt in mij. Probeer het goed te spelen. Dit is allemaal, ja, dit is allemaal voor mij. Pak het vast, het is morgen weer voorbij. Ja, kom in de halve finale met het liedje Jeuken en de Meid. Dus de artiestennaam, maar de naam van die bekende actrice Zeukenvier. En is dat dan antwoord A, Chantal Jansen, antwoord B, Annemieke Ruijten of antwoord C, Hadewig Minnis? Hadewig. Mooi liedje. Ja. Maar net binnen de tijd, net, maar echt een milliseconde wordt het, hè. Ik zie 3 keer B, hey. Annemieke Ruijten, inderdaad. Laat maar kijken. Antwoord B houdt ze er maar te aan. Dat is ze. En dus niet Chantal Jansen en ook niet Hadewig Minnis. En hoe vonden ze de mooie liedje, Tamara? Ja, prachtig. Ja? Dit is allemaal. Dat is een beetje laag zo. Oh, Dit is allemaal voor mij. Pak het vast. Het is morgen weer voorbij. Je kent het ook, hè? En de klanken. Ja. De optoog en het... Ja, het trekt voorbij. Dranken. Ja, nee, zo. Dranken. Het is gewoon in Nederland. Leuk, ja. Dat is hem, ja. Annemieke Ruijten dus. Antwoord B, hou dat moeten zien. Vergond naar 2019, toen werd besloten om het gaastrekken in Beeg, in Grevenbecht, niet meer op Vastelovens Dienstig te houden, maar het wordt verplaatst naar oktober. En ieder al wordt besloten om die echte gaas te vervangen door een nepgaas. Kijk met naar de beelden. Wat ik er zelf van vind, ja goed, mijn mening is dat het jammer is dat de traditie verbroken is door over te stappen op deze gaas. Ja, ik weet niet of jullie komen omdat het een nepgans is natuurlijk. Nee, van vorig jaar, ik weet van Binnenhoed en ook van Beek dat Utrecht zag, ja, moeten we niet op een nieuwe wijze proberen dat in te vullen. Dat hebben we gezamenlijk met de vereniging gedaan, dus wat dat betreft is het prima. Lui van boeten af. Die gaan op een gegeven moment de dienst maken. Ja, wat is dit? Dit is barbaars. Dat is het van vroeger, dat is meer van deze tijd. Maar ik vind toch, een dorp hoe dit ontstanden is, moest toch proberen in stand te houden. Ja, deze meneer houdt zich het lorp maar zo wie het is, maar die nepgaas komen er wel degelijk. De vraag is, welk bedrijf had dat ding ontwikkeld? Antwoord A, Sanco in Sittard. Antwoord B, DSM in Geleen. Antwoord C, de firma Jansen in Beeg. Tietlup. Ja. Ja, dat was een beetje raar ding. Antwoord C, de firma Jan. Dit denkt dat het een eigen deur opgewoond, dat is het van ons. Van traditie moest het toch een eer houden in een eigen deur. Doe denkt dat meneer Jansen wordt, dit hou gemak. Ah, zo ik is ben dat van Jansen, dat wil ik weten. Tamara wordt een gokje. Ja, dat was een gokje. De firma Jansen en Erwin denkt, dat is DSM, die doet er al. Die Duitse stier had nog DSM. Wat bleef? Het had nog DSM. Voor een deel wel, hè? Ja, zeker. Maar dat was wel goed. Het loopt echt stevig in weer, Erwin. Antwoord B, hou dat moeten zien. DSM maakte zich druk over de gaus van Beeg. Beetje luguber, niet? Ja, dat is een middeleeuws al, hè? Dat een beetje bij die toernooien huurt dat allemaal. En in Zeeland doen ze ringsteken, ook met die knollen. Ken ze dat? Nee, ben ik nooit geweest. Ja, die ging vroeger met Pam Mam ook altijd, hè? Ringsteken met zo'n lans en dan wordt zo'n ganz klein ring. Dus die mam houdt dit goed, bedoelt ze? Ja, mam is wel van geleden. De DSM, ja, weet niet. Goed, maar ook niet zo goed. Wat een raar verhaal dit ook eigenlijk weer. We hebben best een slecht verhaal. Weer een minuut erbij. Precies. Even rond wel even nog een liedje dat toe is voor Bouwenbart. Oh ja. En met werden vroeg een ganse andere versie van een bekend liedje. Maar welk liedje gaat het om? Waar is ze? Dit was hem. Maar welke? Antwoord A, heerspeelde accordeon van Beppie. Antwoord B, Eindjoor, Christel en Bart. Of antwoord C, Vasteloven in Remun. Rezi Kalmans, de titel up al. De schouwduien wens ze heen met speels. Erwin zit erbij alsof we de vliegtuigen een berg moet binnenhalen. Zo, hè? Ja.
Eens even kijken. Voor antwoord A van Tamara, die denkt het wordt toch echt Beppie. En we kregen antwoord B van Miss Patty Pam Pam. En Jo van Christel en Bart, ook een prachtig liedje. En C, Vasseloven en Remung. Toevallig geschreven door Bart Storke. Toch? Vasseloven en Remung is toch vandaag? Oh ja. Ja, zeker. Oh ja. Hey, jongens, het hou moeten zien. Speel de goede versie maar. Hij speelde accordeon. Of piano. En dan zong iedereen. Dat was de accordeon. Vond ik het zo fijn. Zo kon hij dat alleen. Ja. Ah ja, de hoek. Wat nog een keer. Hij speelde accordeon. En dan zong iedereen. Hij speelde accordeon. Zo koos hij dat alleen. Hij speelde... Hij zingt door. Ja. Focus met sambal. Ja. Muzikaal en subtiel. Tot het laatste refrein. Dat weet ik wel nog. Het Vasseloven en Remung. Wie ging dat nog eens? Want in Remung is het de doon. Oh ja, Rezi. Vasseloven is hij wonderschön. Een ongerein met 1000 frank. Vasseloven in Remung. Prachtige zin. Eén ongerein met 1000 frank. Ja. Toch? Van Quirijn, Frits. Quirijn van Haal had dat geschreven. Goed zo. Jongens, volgende vraag. Vergond naar Asselt. Dat is vlakbij Remung. De carnavalsvereniging was een hele vreemde naam gegeven. De Aartjes heet de vereniging door. En die roepen geen prins uit, maar vader Aar werd toch een keer gepresenteerd. Wie? Vader Aar. Oké. Niet Abraham, vader Aar. Ja. Ja, precies. Tijdens het jaarlijkse Aartjesbal kunt de nieuwe vader Aar uit de kelder geklommen en dan gaat het feest los. Maar waar kunt de naam de Aartjes vandaan, is de grote vraag. Antwoord A. Afgeleid van het vruchtbare akkergewas met aren, zoals de korenaar. Antwoord B. Opvallend veel jongens kroegen vuur de oorlog en Asselt de naam Aart, of Aartje weet dat dan, als ze niet zo goed wist. Antwoord C. Afgeleid van op Aartje gewoon, waarbij vrijgezellen een broeloft bezoeken. Tietlup, gauw doe je heen. Ja. Ik snap antwoord A heel erg goed, want Vasseloven had toch ook met vruchtbaarheid te maken en de lente kunt er weer aan, het nieuwe seizoen. Helaas niet goed. Nee. Antwoord B wordt het ook net, die alle nieuwe aardhoosje door en Asselt. Antwoord C, Erwin, jazeker, de handen kennen de logge. Want op Aartje gewoon ging ze inderdaad als vrijgezel naar een broelof en loopt zich toch lekker gewoon. En in Asselt kennen ze dat goed. Kiegens? Ja, dat is lekker. In de leeftijd, hè, jongen. De boerenbroelof, daar gingen die jongeren dan langs. En ja, goed, dat wordt dan een beetje het kapen van het feest, zeg maar. Dat wordt de traditie. Vergond proberen nu het jaar van de optocht deze GC te ronen. Optocht in Heerlen, maar de vraag is dus welk jaar wordt dit? Kijk met. Gebeurt er niks. Kuifje. En de eerste man op het maankwartier. Het maankwartier is een groot nieuwbouwproject. Boven op het station van Heerlen. En de nette kadetten die pakken dit aan. Landing op de maan. Daar op het maankwartier. Het is nog niet af, hè, Paul? Nee, het is nog niet helemaal af. Maar het begint wel echt erop te lieken. Het ziet wel vrij aardig uit. Het ziet vrij aardig uit. Maar god, dat had gewoon vanmiddag geweest. Waar je prachtig weer vandaag. Het wordt optochtdagen in Heerlen. Ja. Helaas volgend jaar beter. De vraag over dit filmpje, die kiezen wel dus erbij. Welk jaar wordt dit de optocht? A 2012, B 2016 of C in het jaar 2019. We wensen de actualiteit een beetje gevolgd als zou ze het roep moeten kennen komen. De titel lup al. 3 keer B. Ja? Waarom dacht ze B, Miss Patty Pam Pam? Ja, ik weet niet meer. Hij in de kop. Ik heb ooit met Paul en Leo in die revue. Hij wordt daarover. En dat is wel niet in 2019 en ook niet daarvoor. Dat moet het dit zijn. Ja, het is zo goed als Aaf, zeiden ze erbij. Hè? Vind ik ze trouwens mooi? Of dat is een discussie. Ik vind het wel chic. Ja? Vind ik mooi. Prestigieus is het. Ik vind het als het ook nog door de straat komt, of de winkelstraat, vind je denk ik, is de Rolia-straat of zo. Ja. Zie je hem zo lijken, zo prachtig. Ja, mooi. Het hadden het allemaal fout. Ja, het moeten zien C 2019. Toen wordt het project ook weer afgerond en daar houden ze het over in het commentaar met Tom Doesborg goed door. Van hoe heerlijk, kijk eens aan. Vergond nog een foto kijken van Vasselovens gezelschap Jokes uit Venlo. En het gaat de kraag, daar hadden ze altijd hè.
Dat is echt een beetje kenmerkend voor jokers. Maar de vraag is, wie heeft de kraag? Is het antwoord A een wiekenkraag, antwoord B een molensteenkraag of antwoord C een paraplukraag? De titel. Dit moest ze maar net even weten. Gisteren hadden ze hem niet om. Nee? Nee, hadden ze afgesproken. Beetje klinghoten. Ja. Precies. Ik zie even kijken bij de Tamara de paraplukraag. En toen kijkt ze me aan met een blik van, vroeg me niet wie op ik kom. Nee. Dat zou ik dat ook niet doen. Nee. Antwoord B, de molensteen. Ja, doe zit ze in de mode. Kijk eens daar. Ja, en eigenlijk is het volgens mij niet echt een molensteen. Een molensteen is meer platter. Beetje Willem van Oranje bedoel Ja. ze? Oké. Ja, nee, maar dat ligt er wel een beetje op. Maar hoe die geploft. Oké. En Erwin kijkt zeer gedecideerd met antwoord B. Wel het goede antwoord volgens onze vragenjury. Ja. Molensteenkraag, Jokers Venlo. Even Venlo stadjes. Venlo, stadje Van lol en plezier, ik zal ik toch nooit vergeten. Ben ik in de vreemde, denk ik altijd weer. En ik ben geen Venlo, nee. Dus ik ga geen hier. Bam, bam. Goed zo. Jongens, voor de laatste vraag van deze ronde nog een filmpje kijken. Kom maar. Zie eens mij dat. Oh. Zit ik deftig te eten en vliegen me vreten, ja, schoen is mij dat. Op den ogen geropen, de schievel de noeten was hartstikke glad. Mijn honger was weg, ik ben met een stijl met kravat op de straat. Strakke kravat. Ja, de Maastrichts-Italiaanse zanger Fabrizio Worda. Het liedje is trouwens niet gans van hem. Het is een beetje geleend. Maar het origineel, de titel daarvan, Zeukenver. Is dat antwoord A, Cosas della Vita van Eros Ramazzotti? Antwoord B, Diamante van Zucchero? Antwoord C, Felicita, Albana en Romina Power. De titel lukt. Gauw doe je. Laatste vraag van deze ronde. En voor de muzikale lui in de studio geen enkel probleem. Antwoord C werd 3 keer gegeven. Dat is 3 keer het goede antwoord. Soms zit het la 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 ja, la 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 ja. Doe maar. Zing eens mij dat. Nee, ik ben heel slecht met teksten. Oh ja. Kevin is daar wel beter. Maar Kevin is gestopt, hè. Ja, Dat weet je allemaal. Dat is een flipperen. Het is een flipper. Vertel eens, die hal, hè? Dit is een hal, hè. Dat is Dat kent ze, gek. hè? Dat is echt van die retro computerspellen allemaal. Dat is te gek. En dan betaalt ze een paar cent en dan hebben ze goed... Ja, ik ben volgens mij ze toon noemen, maar ja. Waanzinnig. Daar stonden, ik denk wel 60 flipperkasten, tafelvoetbalbandjes, die oude computerspellen. Ja, dat was heel gek. bedrijfsfeestjes en alles kent ze doen. Yo, maar het is echt superleuk. Dit wordt het reclameblok voor Ja, naar de precies, tussenstand. Voorzien Patty Pam Pam nog altijd aan kop. 37 punten, 34 voor Tamara. Die blieft toch aardig bij. En Erwin, daar zijn voor de stand van kwijt geraakt. Ik denk zelf 48, maar dat klopt niet, hè? 32 steeds, Erwin. Wacht, op het nee, tot ik hem op moest schroeven. 32. Ja, Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Wie wil u, hè? Wie wil u door met eigenlijk doen? We zitten nu op 1,2 miljoen. Oh, lekker. Dat gaat aardig, hè? Dat is de Schans Limburg plus nog 100.000 van de boete van nu in Luxemburg die meedoen. Weet je dat? In Luxemburg? Ja, echt waar. Nee. Ik verzin het niet, echt waar. Nee, ik verzin het niet. Echt goed, Nee, dan. Luxemburg. Ja, ik kende alle van die 1,2 miljoen de achternaam niet van boete. En ooit geleden, dit ook met. We gaan even naar de teams heen kijken. Ja. Oh, kijk, die Schalenvegers die beginnen in vorm te komen. Stond aan kophand de Interimmers verdreven. Die stond tweede. De Belle Fleurkes in Tour zien voor ineens. Zusteren 6 bliet aardig bij. En Paul Roberts, daar is ze weer. Terug in de top 5. Ja, dat is toch hartstikke knap. Ja. Ik vind het niet voor Hebben ze leedje. die antwoorden van tevoren? Ja, dat is het quiztalent, hè? Ja, zeker. Tiet voor leedje, Ja? toch? Ja, wel. Ja. Toch te horen gewoon. Ja, Dus dat met die ik wel. Pam Pam. Dat kun je, Geeft voor ons dat kun je. optreden. Eindelijk even storen. Bloodzaktig waar de bingen. Moest je nog gaan drinken? Of dat? Nee, Net als in Amsterdam. Net als in Amsterdam. Als ik in een cafeetje op het oude Rembrandtplein dat taaltje hoor van zijn en mijn in plaats van zijn en mijn, dan klinkt dat zo gezellig
En dan denk ik altijd blij, het is toch machtig om te wonen, daar in die prachtstad aan het IJ. Maar toch is er een stukje grond dat ik al jaren mis, hoe van ik vaak gezongen heb, wie schoon ons Limburg is. Daar waar een zoen een mulke is, daar is een paadje bedje, waar vrije steeds nog vrije is. Daar is een meisje met je. Haar vader is gewoon de pap, haar moeder is de mam. Maar met de liefde gaat het daar, net als in Amsterdam. Net als in Amsterdam. Wanneer er tussen duizenden, zo in de Kalverstraat, een onbekende plots een enkel woordje Limburgs praat, dan maakt mijn hart een huppeltje. En dan sta ik even stil, omdat ik tussen Munt en Dam dat taaltje horen wil. Dan ligt dat stukje Nederland opeens in Amsterdam en zet mijn mooie moedertaal mijn hart in vuur en vlam. Daar waar een zoen een mulke is, daar is een paadje bedje, waar vrije steeds nog vrije is. Daar is een meisje met... Ja, soms niet. Haar vader is gewoon de pap, haar moeder is de mam. Maar met de liefde gaat het daar, net als in Amsterdam. Net als in Amsterdam. Net als in Amsterdam. Net wie in Oosterhout. Yes. Ja. Miss Patty Pam Pam, prachtig, dankjewel. Bumpertje, volgende ronde. Ja, zeker. Vastelovens toesquiz. Dat is geen zin voor de lange. Huh? Houdt zich in de zin voor een lange bumper. Nee, ik word nog even... dat was nog niet. Okay. Ik heb wel een lange bumper doen. Ja. Maar ik vind het gewoon heel leuk. En Ivo werd dat bewerken voor dich, of niet? Maar voor mij is het eigenlijk? Harry Pardon. Kijk. Ja, mooi. Miss Patty Pam Pam, live. Prachtig nummer is het eigenlijk. Jongens, de laatste ronde gaat aanbreken. Is dat spannend? Is dat spannend? Is dat spannend? Is het kapot? Wat een grapje. Jongens, we gaan kijken naar de optocht in Wiert. Kijk met. Dit is het symbool van de Weerter carnaval, de rog. En Weertenaren zijn rogstekers, al sinds de 17e eeuw. En dus werd dat ook de naam van de carnavalsvereniging die in 1926 werd opgericht. Een voerman in het jaar 1653 op weg naar Roermond met een lading vis verliest een rog. En als je zo'n beest nog nooit hebt gezien, dan denk je de duivel voor je te hebben. De Weertenaren gingen heldhaftig de strijd aan met het kwaad. Ja, de optocht vastelovens zondag in Wiert. In 1986 wordt door de optochtdeelnemers door een beeld geschonken aan de gemeente. Kroeg een prominente plaats op de maat door in Wiert. De vraag is, wat is de bijnaam van dat beeld dat dus door die optochtdeelnemers wordt geschonken aan de gemeente? Antwoord A, de naas. Antwoord B, de visboer. Antwoord C, de poepende man. De titelop. Ja. Oh. Ik moet even plassen. Antwoord C wordt de poepende man. Oh. Antwoord B, visboer. A, de naas. En Erwin had het goed. Het is de naas. De visboer is het net, sorry Tamara. En de poepende man... Sorry, naas. Ja. Poepende man is een beeld, trouwens staat wel goed neergezet, maar dat wordt net op de maat, wordt ergens op een grasveldje als protest tegen de vele hondenpoep door. Dus daar hadden ze aandacht op gevestigd. Goed jongens, volgende vraag. We beginnen weer met een filmpje. En dan ga je daar. Ja, dan ga je echt terug. We zien me niet. Maar we dan weer gaan lekker. Waarom nog? En met die geeft, dan geeft ze niet. Dan geeft ze niet. Dan
Hoi, hoi. Hoi, hoi, ja. En wat de geet niet geet, dan geet ze niet. Dan geet ze niet, dan geet ze niet. En wat de geet niet geet, dan geet die geet. Hoi, hoi. Ja, precies. En zo zei een jonge Tom Doesborg trouwens. In de zoepkoel, daar wordt die hoei geet bij uitzondering hier opgeloten. Want normaal gebeurt dat gewoon in Schilvend op Vastelovens Diensdag. Hoeigeit dus. Maar wat betekent dat woord hoei nou eigenlijk? Antwoord A, het is een afkorting. Help ons eigen jeugd. Antwoord B, het is het geluid dat de lui gewoon maken wanneer dat ding omhoog gaat. Hoei, hoei. Of antwoord C, in Schilvend zijn ze hoei in plaats van alaaf. De titel. Gauw duien. Maar het geeft erop aan, hè? Ja, het geeft de woes, jongens. Ja, ja. En een radio. Hè? En een box. En een box, ja. En weurs. Kijk, er heel slim bij, Thomas. Want dit is mijn algemene kennis, daar zit dat in. Dit was het beste antwoord wat ik ertussen vond. Ja. Ik zit moeilijk, ja? Ja, ik vond dit wel lastig. Ja, gewoon wegstrepen wat het net is, volgens Ja, mij. Ja, zoiets. precies. Ja, ja. Ja, doe kunst een beetje uit de buurt, dus dat hou je moeten kennen. Erwin, daar zit ze maar neer soms toch ook hoei, hoei. Hoei, hoei, dat roept. Dat Ja, roept, ja, dat hoei, roept. hoei. Wel, hè? Maar het is help ons eigen jeugd, dat betekent het. En in 1960 zijn ze met deze ganse traditie begonnen. Waar komt die geet overal in terecht? Soms in Broensum, soms op het Tuts. In de Oekraïne geloof ik een keer. En ze gewoon voor Nieuw-Zeeland, dan ik begrepen. Dus dat kun je gaat scoren. Ja, dat hinkt dan een keertje aan, die lui komen dat terugbrengen. En nou goed, een gans festijn is het elk jaar. Jongens, we gaan naar de volgende vraag. Andy en Roy. En Andy zien voor een beeld en stelt de vraag. Hoi, we zijn Andy en Roy. En we zijn natuurlijk als duo samen. We zijn samengebracht door een bekende Venloze tekstschrijver en zanger. Wie zou dat zijn? Ja, wie had Andy aan Roy gekoppeld? Mag ik dat zeggen op Valentijnsdag? Ja. Oké, ik zo dit erg. Goed zo. Is dat de antwoord A, Mark van Mullekom? Is het antwoord B, Frans Pollux? Dat is Of van Venlo. Quinn Warmerdam? C. Dit lukt. Panel is unaniem. Tamara, wist het? Volgens mij heeft Quinn ook een liedje voor ze geschreven. Ja, inderdaad. Quinn wordt aanvankelijk hun liedjesmaker. Welk liedje antwoord dan? C. De Naas of zo, kan dat? Oh, Moet ja. die iets? Naast had ze gehad en later overgestapt naar Frans Hermans als liedjesmaker. Dat toont ze het alle jaar of 3 met, volgens mij, zo op mijn kop. Antwoord C had dat moeten zien. Quinn Warmerdam koppelde Andy aan Roy en werd terug. Vraag 54, jongens, het gaat erop aan. Hè. In de 19e eeuw gingen de grote Limburgse plaatsje de Vastelovend het organiseren. Op het platteland gebeurde dat pas na de Tweede Wereldoorlog. Maar de optochtenfeesten, bals en prinsuitropingen werden georganiseerd door vastelovensverenigingen. De vraag is, hoeveel vastelovensverenigingen telt Limburg in totaal? Zijn het er ongeveer 100, antwoord A? Ongeveer 200, antwoord B. Of ongeveer 300, antwoord C. Denk even na. Dorpjes, plaatsje, gehuchten, wieken, zijn handverenigingen. Maar op hoeveel komen vooruit? 4 hebben ook één, jong. 4 hebben ook één. Hebben ze de Maar we wieken zitten geteld? erbij, ja, Ja, zeker. oké. Ja, zeker. Het zijn er veel, uur. Zou ze het net zagen, maar Erwin had het gehoord. Ongeveer 300. Ja. Ongeveer de helft zit bij de BCL en ja, de SLV, de Groentebond, die had er net zoveel. Het zijn een beetje de grotere verenigingen ook. Alleen Jokers en Venlo, die zijn bij beide bonden aangesloten. Echt? Ja, die doen dat gewoon. Waarom dat dan? Ja. Ja, dat is voor de statuur goed. Ja, ja. Dat is overal, kies ook overal orders aan. Ja, precies. Jongens, we gaan weer nog een kingerfoto van een vastelovensartiest. Kijk met. Oh, dat is toch Katja? Dat is toch super. Ja, Katja is het net die af van gehad, hè? Dat is mijn overval. Goed kijken. Ja. Goed. Wie is dit? Antwoord A, Big Benny. Nee, dat klopt niet. Antwoord A is Marleen Rutte. Antwoord B is Mieke Jansen van Bjorn en Mieke. Antwoord C, Christel van Rijn. Christel en Quinn, de titel lukt. Christel heeft ook zwarte oren. Je kent je verf zijn natuurlijk. Ja. Maar voor de babyfoto of de kingerfoto nog 1 keer zie je. Goed kijken. Geet dat? Werden ze nu gek in de regie? Ja, kijk, daar is het. Kijk. Ja, dat Is toch duidelijk, hè? Voor dich wel, hè? Ja. Echt Jansen snoetje. Hè? Echt Jansen snoetje hurig. Dan is het Mieke, hè? Antwoord B, en dat is het goede antwoord inderdaad. Ja, daar is ze. Het is mama, ja, dat heb je al verteld. Hè. Het is familie van ons. Ja, dat is echt. Wat is dat familie? Achternichtje of zo? Achternichtje. Ja, iets in die Echt richting. waar? Ja, Ja, echt dat is wel. een talent. Ja, zie je.
Het was Mieke, inderdaad. Het is nog helemaal Mieke trouwens. Ja, ja. Ook goed Dat is opgedroogd, hè? ja, ja. Heel goed, ja. zeker. Mieke dus. Vergrond nog een Limburgse plaats waar de bewoners aan Pastoor tijdens de Tweede Wereldoorlog beloofden om 25 jaar lang geen vastelovend te vieren, want die plaats ongeschonden uit alle oorlogsverwikkelingen zou komen. De vraag is, welke plaats? Welke plaats wordt dat beloofd, die 25 jaar? Antwoord A, Lom. Antwoord B, Banholt, de Bannet. Of antwoord C, in Tegelen, de Tietlupt. Dat is lastig, hè? Die mam schreef nu dat ze op de 2232e plaats. Dat zou zomaar kennen, ja. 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 Volgens mij 3 keer gok, of niet? Moet inholen. Dat was inholen. En dat deed ze, Erwin. Tegelen wordt het goede antwoord. Dat werd echt niet gevallen op de lessen. Dat is familietijd. De gemeenteraad had het na de oorlog zelfs nog bekrachtigd in 1946. Maar ze hadden het toch net volgehouden in 1951. Al lang genoeg gewacht met geen vastelovend vieren in Tegelen. Ons plassen, joh. Oh, dan ga eens even drinken. Goed zo. Vergrond naar Tamara Jansen. Ze stelt de vraag zelf. Kijk met. Ik ben Tamara Jansen. Ik ben recent moeten stoppen met mijn dansschool vanwege een knieblessure. Daarbij had ik ook een prachtige showgroep. Wie hoort deze showgroep van mij? Ja, antwoord A, Dansstudio Tamara Jansen. Antwoord B, Cozy Corner. Of antwoord C, Tam Dance. De titel. Ja, het is inderdaad Tam Dance. Antwoord C, hou dat moeten zien. Dus we wel een beetje te helpen. Ja, een beetje helpen. Ja? Hebben we niet gevoeteld? Nee, dat werd niet gevoeteld. Maar dat zelfs in van de presentatoren de kandidaat hulp, dat is echt de enige quiz waar dat ooit Doe aan best ook geweest. met die meisjes. Ik ben met hem. Oké, de best voor Erwin. Tam Dance inderdaad. Antwoord C. Heb je wel eens met opgetrokken, Tamara? Sorry? Als ze wel eens met de groep... Nee, maar ik ken de groep wel. Ja. Heb je ook een dans, de groep jeugd, of niet? Ik kan zelf gewoon dansen. Ik kan helemaal niet dansen. Nou, maar ze is wel heel erg enthousiast met. Dat kent geen Ik doe echt maar wat. Je wordt dus altijd zo springen dat hier. We gaan altijd zo Heerlijk. lekker ritme, dus zo lekker springen die gaan. Ja, maar dat is ook het enigste wat ik doe. Hoor. Wat? Dat is het enigste wat ik aan dansen kan. Ja. Een beetje springen. Kan ze het in het even doen, een klein stukje? Even een beetje springen. Ik kan best wel... Oh, dat is ze, ja. Ja, klopt. Dat is het. Ja. Ja. De verkeerde muziek, hoor. De verkeerde muziek. Maar als ze dan, zit er op TikTok ook een soort tutorial dat voor dat heen kunnen oefenen? Is Nee, ik heb geen TikTok. Nee, als ze net, oké. Ja, maar ik Oh, vind, dat is een leuke. hoeveel net alles te doen, liedjes schrijven en ze onderbrengen. Ik vind het genoeg. Wanneer er gedanst moet worden, dan kent ze geen 1 uur. Is Dan vraag ik Tamdans wel. Maar die zien nou niet meer. Precies. Ja. Tamdance, antwoord C hou het moeten zien in ieder geval. Vergrond naar de Reuverse schrijver Peter Winkels. Die kwam begin dit jaar met de Vastelovensboek over de band tussen vastelovend en literatuur. Had ook doorin vermeld een boek van de Maastrichtenaar, Matthias Kemp. In 1926 speelt dat boek zich af tijdens de vastelovend in Maastricht. Maar dat boek van Matthias Kemp, uit 1926, dus dat zoeken voor wie het dat, is dat antwoord A naar de overkant van de nacht, antwoord B Maastricht, dat is niet lang maar breed, of antwoord C de bonte storm. Titel, gauw antwoorden. Ja, 3 keer bonte storm. Met enige twijfel, zie ik wel. Weet ik net, Patty Ja, Pam nee. Pam? Nee? Ik weet niet of er een boek... Ik denk dat het wel is. Ik denk dat het er wel is. En het is er inderdaad. Antwoord C is het goede antwoord. En alle lui die aan deze quiz meedoen, hand dat boek heen op de boekenplank, had ik gehoord en ook gelezen. Dus die hand het alle nu gehoord. Antwoord C. De optocht is dus nog het boek verneemd. Zo is het gegaan. Maar de overkant van de dag is ook een boek. Ja, maar dat geeft dan nu Ging voor die Venlo. vraag Dat niet ging over. voor Venlo. Ja, Ging ja. deze vraag ook niet Ja, over. nee, snap Dat zit in de quiz van volgend jaar. Ja, hartstikke Dat is leuk. nog net verklappen. Ik zat van het ook Jullie nog zitten nooit nu helemaal met te schrijven. Dat moet ik onthouden. De B kost het sowieso niet zien, want het is niet breed, maar laag. Ja, precies. Dat is Ja, daar andersom. niks van. Kijk. Ik weet niet of dat aan mij of aan de vraag loog. Nee, dat loog toch helaas aan de vraag. Goed zo. Vergot nog een keer nog. Ja, dat is weer opletten nu. Ja? Cas Wolters gaat een leedje uitbeelden. Oh, jee. Een bekend leedje, de Kumpen. Doodse stilte in de studio. Ja, Volledige focus.
Roken. Lekker sigaret. Friends. Ja. Of ik begin eraan te wennen, maar het leek me te makkelijk zitten erbij zo. Ja. Maar goed. Welk liedje? Ja, ik weet het, maar ik ga het tegen zo. Dat is natuurlijk makkelijk kletsen. Antwoord A, Gooie Gronk van de Burgers. Antwoord B, Langer van Big Benny. Antwoord C, Droemen met de ogen op van Bjorn en Nieke. De tiet gaat lopen. Wat deed ik met een sigaret of niet? Ik denk, weet ze de muziek erbij, hoe ze denken, oh, dat deed het. Dat hier. Ik dacht, ik hou van bier. En van plezier. En ze bleef, zo dat zie je, ja, precies. Miss Patty Pampen, maar sloeg ze op aan? Slopen, het slopen? ogen open, dat soort dingen. Erwin, ja. Ogen? Ja, ogen, de ogen. Tamara zien die ook knikken. Laten we maar eens even gaan kijken wat het wordt. Kas? Dan kunnen we dromen. Dromen met de ogen. Doe een sigaret, let op. Ook een sigaret. Maak het woord. Maak het woord. Ja. Maak het woord. Het woord is inderdaad droemen met de ogen op. Antwoord C, hou het mot, zie je. Jongens, we gaan de laatste vraag spelen. Ik kijk even naar de tussenstand in de studio. Miss Patty Pam, die is wel echt goed aan kop, 43. Ja. 39 voor Tamara. En Erwin, de steekt op. Ik kan het niet lezen van jou. Dat is 40, zei het zelf. Kom voor zo meteen controleren. Ja. Spannend maken voor de laatste vraag alvast, hè? Ja, zeker. Moet je nog kijken van de tussenstand al kijken? Of ja, ik weet niet of voor de tussenstand... Ja, dat is misschien wel spannend voor de laatste. Ik weet niet of dat kan nu, of de regie nog wel gek maken. Ik doe wel even vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toes, de best toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Vastelovens doe en toe zit toesquiz. Ja, het is echt... Het is net het LVK. Er werd nog geteld aan de punten. Dat doe je allemaal heel lang. Ja, dat doe je goed lopen dan. Doe voor gewoon de laatste vraag, dan voor dan nog een leedje. En dan zullen ze wel de goed zien. En dan starten we een compilatie. compilatie. De laatste vraag, jongens. Compilatie. Die gaat over Doonder. En Doonder in de gemeente Beekdalen is een gezellig dorpje langs de Duitse grens. Het is gezellig, maar ook heuvelachtig. En de vastelovensvereniging van Doonder is door bij de naamgeving op dat heuvelachtige ingesprongen. Wie heet je ze, is de vraag. Antwoord A. CV de Pedaalridders. Antwoord B. VV de Bergbuk. Antwoord C. CV de Raddraaiers. De tijd gaat lopen voor de laatste keer. Gauw dat je. Drie keer A, zie ik. Beetje in de buurt bij dich. Kent ze het verhaal erachter, of niet? Pedaalridders, ja, van fietsen. Ja, van fietsen, ja, precies. Ja. Antwoord A is het goede antwoord. Ontstangen uit de supportersclub voor een wielrenner. Huub Penners. Die stopt het en toen houdt de fanclub nog geld in kas. En toen dachten ze, hey, dat gewoon voor aan de vastelovend geven, dat kennen we wel met. Daar was de Raddraaiers erbij, die bestond, maar dat is een vereniging in Adelaide in Australië. Vier is ook vastelovend. Ja. En de Bergbuk kunt ze ook wel tegen. Jongens, het waren 60 vragen. Ik zie dat voor hij in de studio de winnaar al weten. Dat is Miss Patty Pam. Ja! En 4 keer 11, hè? Vastelovens toesquiz. Vastelovens toesquiz. Hey! Proficiat. Dank je. U had geen onder de geer. Ja, alles. Kun je die zo naar doen? Wie hoog zijn te pennen? Loskieken? Ja, het zit wel met vandaag. Ja. Kom, ga er maar op. Ja, laat zien. En die huisje, dat moet ook warm zijn. Ga even met Toes bellen. Kijk of dat nog in. Ja. Ja, dat is natuurlijk de vraag. Dat is niet bijzonder hoog. Nu? Ja. Die de broer Paul nog in de race. Hij komt voor zo meteen, want dat is wel bezig met de uitslag. De kent het. Zullen we even een liedje doen nog? Geet dat? Ja, wat dan? Kent u nog een doen? Ik vind van je hebt er wel iets over hebben. Van het reuzenraden mensen. Pak ik even de microfoon. Is dat nog zuiver gemaakt of niet? Vandaag. Oh. Ja, lieve mensen! Wij mogen ze bij zijn. We pakken elkaar even lekker onder de arm met huis. Als een reuzenrad. Zo draait het leven. Het is heel niks nummer.
en ook vergeven. Maar één ding dat bleef toch bijzonder. Zo is de gans boven en zo is de onder. Luisteraar, draai maar door. Laat me genieten en doet me vergeten wat ik verloor. Luisteraar, draai maar door en laat me zweven, want zo is het leven. Reuzenraad, kom de rijtocht door. Wil ze nog een coupletje doen? Jee, maar dan krijg je aan even betaald. Kunnen we gans repertoire doen? Ik voel wel lekker zo wie een mes op tafel. Ja, dat is het een beetje. Leuk, ja? Dat is echt te gek. De volgende is aan de beurt. Ja, dankjewel, hè, dankjewel. Ik wil even luisteren, want het is natuurlijk een groot moment. Hand voor in de uitslag, jongens. Voor hand in de uitslag. Nou, spannend. Even spanning erop. De winnaar. Ik denk dat het mam is. De Charles Vegas met 48.324 punten. Vastelovens toesquiz, vastelovens toesquiz, vastelovens toesquiz, vastelovens toesquiz, vastelovens toesquiz. Ja, en ze kregen natuurlijk het Vastelovens pakket heemgeschikt, de Charles Vegas. De ganse top 3 kiet dat pakket. Maar de Charles Vegas, die gaat naar de Brandbeer Boetegroene Boetezitting. De eerstvolgende, met 8 maanden mogen ze erheen verschikken de polsbandjes op. En Jaap van Dissel, daar had gezegd dat de eerste boetezitting in het jaar 2033 plaatsvindt in de Zoepkoel in Venlo. Dan mag het weer, ja. Dus daar zit je erbij, jongens. Leuk, proficiat. Ik wil alle kandidaten in de studio danken voor het meedoen. Erwin, dankjewel. Applaus terug. Miss Patty Pam Pam. En Tamara van Pruufma, dankjewel. Bart Storke zoot aan de piano. Bartje, dankjewel, jong. Dankjewel. Rutje zelf, hè. Dankjewel. Dit wordt een grote Vastelovens Toesquiz op deze Vastelovens zondag. Morgen is Henk weer hij met leedjes en weer leuk en weer gezellig. Is Morgen radio maken? Morgen gewoon een radio maken om 10 uur. Weet ook leuk. Kan ze leedjes aanvragen. Ja, Vastelovens muziek. Je kunt gans groot. En wil ze alles over de Vastelovens weten? Kijk op onze kanalen L11 Alive. Dankjewel. Vastelovens Toesquiz, Vastelovens Toesquiz, Vastelovens toes. De best toe, met z'n nog toes. Vastelovens Toesquiz. Wie kom ik toes eigenlijk? Vastelovens Toesquiz. De weg. Toes. Oh yeah!